Lieve luisteraars, welkom bij de allereerste uitzending van de podcast over carnaval en vastelovend à la Afgekte. Ik ben Charlie Weijen en vandaag bij mij in de studio de huidig regerend Groot Limburgs butenkampioen Frank Vrome uit Put en de veelvoudig Brabants tonpraatkampioen en veelvoudig Zuid-Nederlands tonpraatkampioen Perry Knapen uit Sterksel. Geweldig dat jullie zijn, dankjewel heren. Ja, ook bedankt voor de uitnodiging, hè, uiteraard. Hè. Geweldig, leuk idee. Ja, zeker gaan we het een keer meemaken. Ja, want in Limburg heb je natuurlijk de Limburgse buurtredners. In Brabant heb je de tonpraters. Je ziet ze ook wel eens tonpraters die naar Limburg komen. Limburgs die naar Brabant komen zie je ook wel, maar iets minder vaak. Wat vinden jullie nou van elkaar, van de andere hobby? Ja, nou, voor mij is het een hobby, maar hier staat volgens mij een professional. Daar zit een heel groot verschil in natuurlijk. Maar wat bedoel je, wij als Brabant naar Limburg komen bijvoorbeeld? Ja, bedoel je dat? Wat wij ervan vinden? Ja. Of wat ik ervan vind? Of wat je vindt van een Limburgse buurtreter. Neem maar wel eens voor of na, dus je zult ook wel een beetje meeluisteren. Of snij je optreden meteen geld pakken en weg. Ja, meestal wel. Hè. Ik zit meestal in de auto voordat ik klaar ben. Maar ik ben zelf wel heel graag in het Limburgse, zeg maar. Ik vind het geweldig om je op te treden in Limburg. En misschien ook een beetje te maken met mijn roots ook wel. Hè? Maar ik heb ook mijn opa en oma zijn Limburgers. Die zijn al lang geleden overleden. Maar in ieder geval, ik vind het wel... ik heb sowieso het hele carnavalsgebeuren, vastelovend, zoals jullie dat noemen. Vind ik ook veel interessanter in Limburg dan dus, dan het Brabants, voor mij persoonlijk. En ik zeg altijd, dat zal ook met de roots te maken hebben. Maar ook het optreden als buurtredner dan... Tonprater, buurtreden, voor mij is dat gewoon één ding overigens. Is in Limburg gewoon superleuk, omdat mensen er wild enthousiast worden. En ja, daar doen we het voor. Hè? En dat is in Brabant ook wel, maar dat is altijd toch een ander ding op een andere manier. Dus ik mag er graag bij zijn. Ja, precies. Ja, ik zie je ook graag in Limburg. Maar ik denk wel, ik merk altijd dat de Brabanders... hebben het misschien iets makkelijker in Limburg. Tenminste, het gevoel heb ik altijd. Wij als Limburgers worden altijd een beetje in het keurslijf geduwd. Hè. We moeten iets netter zijn. Ja. En op de een of andere manier mogen jullie Brabanders kunnen net iets meer gas geven. Ja. Dat wordt sneller geaccepteerd dan wij als Limburgers dat doen. Maar ik heb ook wel het idee... Maar dat is goed, dat is mijn... Ik ben er niet bij, maar ik heb ook wel het idee dat het is te maken met jullie kampioenschappen. Nee, daar begint het natuurlijk. Kijk, bij ons zit de monsieur niet op de eerste rij, zullen we maar zeggen. Nee. En bij ons gaat het allemaal weer een beetje in een minder officieel gebeuren, waar gewoon alles ook gezegd mag worden in principe. Ja. En het publiek bepaalt er wel of dat je te ver gaat, als het ware, snap je? Dat is daar... Nee, dat is zeker waar, maar ik weet niet hoe dat bij jullie zit, want kijk, bij ons in de kampioenschappen, kijk, ik ben dit jaar dan Limburgs kampioen geworden, maar... Dat meen je niet. Nee. Ben jij al eens kampioen geweest? Nee, ik ben die ervaring die heb ik nog niet. Nee. Ja, in Limburg niet meer, toch? Nee. In Limburg ga ik nooit kampioen worden. Nee. Moet ik gaan verhuizen misschien. Hè? Nee, maar kijk, met een buurt waar je in Limburg kampioen mee wordt, die zijn sowieso maar 11 minuten, maar dat is redelijk netjes, redelijk binnen de kaders. Ja. Als je daarmee gaat optreden in de zalen, dan heb je een hele grote uitdaging. Ja, dus dat kun je eigenlijk bijna niet één op één gebruiken. Nee. Je moet er natuurlijk wat langer zijn. En B, het moet wel iets smeuïgen. Je bent best wel lang ook. Hè? Ja, ik zit nu. Hè. Ik ga wel zitten. Om Barry en Charlie niet in de verlegenheid te brengen. Ja, nee, ik zie dat ook wel. Hè. Dat is ook wel een groot verschil. Denken wij met, en ook niet alleen Brabant stellen. Dat wordt ook wel zo stellig. Ik het wel van Brabant doen dit en Limburg doen dat. En naar mijn idee zit het dan toch allemaal wat dichterbij, in zoverre. Maar ik heb wel een indruk dat jullie heel braaf worden gehouden, een paar oude knoepers daarbovenaan zitten die een beetje de lakens uitdelen en die zeggen van nee, we hebben het altijd zo gedaan en dat blijven we ook zo doen ook. Ja, maar dat gevoel heb ik erbij. Maar ik weet niet of dat waar is, ik zit er niet bij. Maar wij mogen alles zeggen, in zoverre, het publiek bepaalt. En we hebben ook overleg met de organisatie van het kampioenschap van... wat willen wij samen? Hè? Want we doen het samen. Zonder tonpraters is er geen kampioenschap. En zonder die organisatie die het faciliteren, die het alles eromheen werkbaar maken voor ons... kunnen wij ook niks. Hè? Dan is er ook geen kampioenschap. Dus we hebben elkaar nodig. En ik denk wel, daar zitten bij ons in Brabant, is hij goed gebeiteld. Is dat bij jullie anders dan? Ja, dat bij ons denk ik wel anders. Dat wordt redelijk vanuit het bestuur georganiseerd. Zij bepalen de regels en de kaders. En daar hebben wij ons min of meer aan te houden. Hè. Je doet mee, en je hebt het reglement. En als je meedoet, hou je daaraan. Okay. Dus dat is weinig. Toen ik ooit...
ik denk 7, 8 jaar geleden begon ik met de wedstrijden mee te doen. Had ik mijn eerste debuut was als een Jezus. Hij ging passie doen voor de auditie over de passie spelen. Nou, geweldig idee trouwens. Zonder dat ik nog een woord gezegd had, heeft dat heel veel stof doen opbouwen. Moeilijk. Pierre Knoops, die leefde toen nog en die was daar ook een beetje bij betrokken. Nou, die heeft me wel een paar keer duidelijk gemaakt dat het toch niet de bedoeling was van het buurterrein om dit soort typetjes of dit soort thema's aan te snijden. Nee, dat kan niet. Nee. Uiteindelijk heb ik het doorgezet en ik snap ook wel dat je daarin wel het randje opzoekt en je moet het netjes houden. Maar daar merk je dus wel aan dat het redelijk conservatief is in het Limburgs. Ja. Pierre, die nodigde mij vroeg ook wel eens uit bij een of andere dingen, weet je wel. En dan zei hij wel eens vaker tegen mij van, hou je het een beetje netjes? Ja, dat is ook wel mooi. Ja. En zo een beetje perceptie. Hè? Want ik weet het, mijn eerste... Eerst een paar buurten heb ik op zijn Limburgs geprobeerd te schrijven. Hè? Dus echt gewoon heel erg aan het verhaal te houden en redelijk netjes. En toen op een gegeven moment ben ik naar een buurtengala geweest en zag ik Freddy van der Elzen. En die heeft Janus Dekker. En die speelt een typetje. En dat is, het is geweldig. Het is super... Ik denk toen het een fantastische buurt ik ooit gezien had. Alleen het was bijna een autist hoe die het speelde. Hè? Bijna nog net geen goaltje, zeg maar. Ja. En ik vond dat zo fantastisch. En ik bij dat buurtenclubje waar ik bij zat en Nederweer is voorgedragen. Maar kan ik niet ook zo'n buurt, maar doe ik dat op zijn Limburgs? En zei, dat werkt niet. In Limburg kan geen Brabantse buurt. En dan heb ik dat toch een beetje doorgezet. Niet helemaal natuurlijk, maar... En toen de eerste keer dat ik echt succes had, omdat ik het heel erg op het spel ging gooien en heel erg op de interactie en wel eens een keer wat minder op de mooie verhalen die er dan iedereen moet zetten. Maar daar zit dus meteen het probleem, hè? Want als je een dergelijke debuut hebt, want je begint toch aan die wedstrijden, want daardoor krijg je wat meer bekendheid. Nu moeten doen. En daar is een bepaalde jurering, hè? Dus je krijgt een streepje als ze moeten lachen voor een grap. Maar ik vraag me dus af, als jij dus een redelijk visuele debuut brengt met heel veel spel en interactie, hoeveel streepjes levert dat? Levert dat minder kan ik je zeggen. Dat is het probleem waar Freddy, zoals ik het zie, dan ook in de Brabant heeft. Vanwege het juryreglement hoe dat opgebouwd is. En dan gaat het vaak om de clue, de grappen. En Freddy, een geweldig spel. Ik ben echt super fan van Freddy. Ja, ik vind hem ook geweldig. En die zet die tent helemaal op zijn kop. Maar dat is al door de mimiek die hij heeft. Door de timing met name. Die heeft die geweldige timing. Maar het is moeilijk voor een jury om daar een streepje voor te geven. Als het publiek lacht zonder dat er een tekst, een woord is er geweest, zonder een clue. Dus daarmee heeft Freddy altijd een probleem. Maar voor het publiek, die smullen me van. En hij doet het geweldig, super. Ja, ik vraag me wel af met dergelijke debuten. Want ik kom natuurlijk in verschillende zalen. Ik organiseer zelf ook meerdere avonden. Maar ja, natuurlijk, ik organiseer avonden in de Schouwburg. Hè. Dan is iedereen gefocust op dat podium, op die buurterrein. Dus dan heb je ook alle tijd en ruimte om die mimiek en dat spel te brengen. Maar je komt, en dat zal je ook wel eens mee, je komt ook wel eigenlijk een prinsuitroeping. Hangt de hal van de bar en die drinken wat. En die willen eigenlijk gewoon grapjes horen, makkelijk. Maar die hebben dan niet waarschijnlijk de rust en de tijd om zo'n heel verhaal te volgen. Ik denk dat het dat wel voor een dergelijk gebied lastiger maakt. Maar dat is een het zal ook de ene avond voor de andere zijn. Maar het blijft toch al momentopname. En er zijn plekken bij, is mijn ervaring na 30 jaar. Ja, dan is de werkbare situatie gewoon 0,0, zeg maar. Hè. Dat hebben we ook wel bij een herenzitting, dat weten we ook allemaal wel. Hè. Dat je daar bent en dat je denkt, wat doe ik hier? Hè? Altijd succes. Ik heb altijd succes. Ik heb er pas 1 gedaan, die ging goed, dus ik stop die ook. Nee, maar ik heb ook geweldige heren zitten. En ik had er dit jaar 3 achter elkaar. Ik denk, wat doe ik hier? Hè? Ja. En dan is die derde toch wel echt even erheen bijten. Zo van, dan gaan we maar kijken wat hij gaat doen. Nee, maar soms snap je de organisatie ook niet. En dan zeg je, waarom? Dan zeg je, kom je van zijn buurt af? Is het niet zegt de organisatie. Hier heeft er nooit een buurterrein succes gehad. Waarom boek je dan een buurterrein? Dat doen we altijd zo. Dat is traditie, dat moet. Ik werk wel bij heren zit ik ook ooit. We moeten echt 1 buurterrein hebben. Dan moeten we beginnen. Het is maar we die gehad hebben. Ja. Maar dan moeten we gehad hebben. 1 buurterrein zeker wel. En dan gaat het gewoon los. Hè. Dan komt Big Benny en heel de Reuter met achteraan en Marleen en maar op. Laat maar vollopen. En dan is feest en tralala. Dan begint de alaafgekte, zeg maar. Ja, maar wij hebben het niet simpel, weet je. Als ik zie zangers, ene zanger is de ander niet, of zangeressen.
Maar kijk, wij worden geacht elk jaar een nieuw verhaaltje te maken, een nieuw buurt te maken. En dat moet grappig zijn en moet de timing... Ja, alles- Limburg heb 2 jaar. Oh, 2 jaar tijd. Soms Ah, 3, wel sommigen nog goed. zelfs 4, 5. Maar, Maar ik wil zeggen, mijn zangers die worden zelfs geacht om liedjes te zingen die het publiek al kent. Ja, die ze eigenlijk al lang niet meer willen zingen, maar ze Precies. moeten ze zingen. Die moeten zingen, weet je Ja. wel. Die moeten ze blijven zingen. En nee, godverdorie, wij. En die worden nog veel vetter betaald als wij. Ook nog een Ja, keer, ook weet je nog, wel, ja. niet normaal. Krijg je betaald? Ja, Ik moet nog altijd geld mee. Ik heb want wel ik krijg contributie. Nee, Ja. nee, nee. Maar in ieder geval, dat is wel een ding. En wij hebben gewoon, het is heel gevaarlijk ook om humor te brengen in bepaalde omstandigheden. Dat het publiek al een goede borrel op Ja. heeft. Ja. En mijn zangers, dat gaat altijd door. Je zet die muziek maar wat harder en tralala, daar gaan we Ja, dan. hè. ja. En wij potverdomme niet simpel, toch? Hè? Ja, ik denk dat je een goed punt hebt. Ja, maar ja. Dus we moeten zanger worden. Ja, dat is Ja. een goed punt, ja. Ideetje. Buurtenredners die gaan zingen. Ja, Ja, maar dan hebben we een keer... Ja. we hebben al het keer de LVK gehaald, zeg maar. Hè? Ja. Ik zelfs bijna 2 keer. Ja, ik ben figurant geweest hebben we iets dit jaar. Dus, ja, het is allemaal niet zo moeilijk, hè? nee. Nee, nou ja, als ik iets niet kan van mezelf, dan weet ik wel dat ik niet kan zingen. Dus dat is wel jammer. Ja, dat weet ik ook. Maar ik denk, het is Dat een jij stuk niet kan zingen. makkelijker. Dat is als je een beetje leuk kan zingen, dan kom je wel eind, toch? Hè? Ja, zeker. En je hoeft zelf de tekst ook niet te maken, dat maakt ook allemaal niet uit. En, Nee, ja, je kunt tegenwoordig alles playbacken. Ja, dus zelfs dat is mogelijk, hè? en de autotune heb je tegenwoordig, die zorgt dat je stem Oh ja? op dezelfde toon hoort. Ja, zeker. De Madonna's van deze tijd. Oh ja, Madonna, Die, die live was hij ook niet zo best. Nee, maar als die eigenlijk tegenwoordig optreden, die zingen allemaal met autotune. Dus dat corrigeert ter plekke als je zingt. Kijk toch Echt eens waar, aan. dat moeten we Kijk hebben. toch eens aan. Ja, weet je wel. Ja. Hoeveel toernooien zijn er eigenlijk? In Limburg, hè, dat heb ik altijd zo gek gevonden. In Limburg hebben we één buurtkampioenschap, hè, de Limburgse. En dan sinds kort de buurtencup. Ja. Hoeveel heb je er nou in Brabant? Echt? Ja, in Brabant heb je wel wat meerdere. Hè? 15, Er zijn ook 20. wel bij die zijn gesneuveld. Ik weet niet 50 of er zoveel zijn, dat weet ik niet. Maar ik weet dat Tilburg heeft bijvoorbeeld een eigen kampioenschap voor de Tilburgse gemeenschap, zeg maar. En er zijn in het Westen ook her en der wat kleine toernooitjes, zo in een dorp zelf of net een kleine agglomeratie, zeg maar. Maar in Brabant telt vooral dan het Brabants kampioenschap, in Valkenswaard, hè, is er georganiseerd. En het Keienbijters kletstoernooi in Helmond. En er zitten wel verschillen in die dingen. Hè? Want in Helmond mag iedereen meedoen die inschrijft in principe dan. Hè? Ja, ja. Dus ook mensen uit Drenthe en Amsterdam is er dit jaar ook. Die heeft Ries uit meegedaan. Dat was in Amsterdam, Ja. hè? Ja. Cabaretier of zoiets die dat ging doen. Ja, stand-up comedian is dat ook, hè? En stand-upper. En Koop de Ros zit ook meegedaan. Rob van Els zit er meegedaan. Die vallen ook allemaal buiten Brabant dan. Hè? Dat mag allemaal daar. Hè? Maar het Brabants kampioenschap, dat zijn dezelfde regels in Limburg, denk ik. Hè? Je moet er wonen of geboren zijn. Oh, geboren. Nee, Ja, bij bij ons- ons moet je er wonen. Je moet er nog wonen, steeds want wonen Op ook, een gegeven moment was een jongen die... ook een leuke buurt dit jaar met die boeien. Was het in Brabant? Of, Ja, maar dat was Ja, Brabant. Belg. Nee, dat is die Brabant. Maar het is toch ook zo met Koen Verstappen. Die woont... Nee, die woont nou... Even kijken. Nee, Die woont in Mijl. Die woont in Limburg. Die woont in Limburg, maar maar ja, dan in Brabant. hij komt uit Neerkant, hè? Neerkant. Dus dat is Brabant dan weer. Ja, maar hij woont in Limburg. Dus hij mag in het Brabantse kampioenschap meedoen, maar ook in het Limburgse kampioenschap meedoen. Ja. Maar hij woont omdat hij in Limburg woont dus. Ah, In zo, Mijl maar hij is woont. geboren. Ja. Hij is in Neerkant geboren. Maar wij hebben bijvoorbeeld dit jaar bij ons Verkoos de Limburgse Buurtencup gewonnen. Ja, dat Ja. is eigenlijk Ongelooflijk, hè? Ongelooflijk. Ik verstond er niks van. Ik heb geen idee wat hij over had. Maar, Niemand! Niemand! maar hij keek zo leuk. Hij keek zo leuk. Oh. Nee, maar dat is de Limburger, hè, een kerkraad. Maar die woont volgens mij in Den Haag of in ieder geval. Die kan dus niet meedoen met de Limburgse Buurtenkampioenschap. Nou, binnenkort er wel, want hij gaat wel verhuizen. Echt waar? Dat weet ik wel. Nee, ja, hij blijft Spanje. daar. Hij heeft een huisje En nu. hij Nee, hij heeft gaat toch niet de verhuizen. kijkraad, toch? Heeft hij een Ja, huis gekocht, volgens nou? mij heeft hij dat vakantie. Als je heel veel doet buurten, dan kun je een vakantiehuisje erbij. Ja. Volgens mij, hij heeft pas wat een verhaal zitten vertellen. Ja, dat hij in ieder geval weer terug in het Limburgse gaat wonen in ieder geval. En dat hij dan vanuit thuis wat meer gaat werken. En hij is 65 trouwens, ver hè. Dus dat is nog een jaar of 3. Dan is hij ook... Dat is 2 pensioen, hè? 2 jaar denk ik ook uit. Dan is hij pensioen. Hoe oud ben jij? ik word binnenkort 60. Echt vandaag. waar? Maar dat zou je niet zeggen. Nee, Dat zou je nee. zeker niet zeggen. Nee, Pas en die 60. haren kun je niet zien, Barry. Ja. Nee, precies. Ik word 60 jaar. Ja. Als je in Limburg mee bent, ben je dan jong in principe. Limburg is Ja. best wel wat oude knarretjes. Ja, dat is ook wel een ding, vind ik wel. Hoor. Ik maak me eigenlijk ook wel zorgen over. Dat heb ik niet over Limburg, maar in het geheel.
over het buurtreed in zijn geheel. Dat zien we bij ons in Brabant ook. Hè. Dat hebben we toch een hele grote doelgroep is zeg maar rond mijn leeftijd ook. Hè. Ja. De grote club zeg maar is tussen de 55 en pakweg 263 zo ongeveer. En dan is ook een tijdje niks, zullen we maar zeggen. En dan hebben we nog een paar zo. Hè, die, Ja, maar ik persoonlijk ik vind het wel denk... een lastig ding. Ja, hoor. ik snap het wel. Maar weet je, als je 20 bent, 3, 4, 25, dat is buurtrijden is niet sexy. Nee, Nou, nu niet meer, moet je nee. niet zeggen. Moet je Nu niet niet zeggen. meer, Nee, nee. moet je niet zeggen. Nee, maar als gevoel is dat niet sexy, zeg maar. En als je dan geen wat ouder wordt... ik denk ook dat het makkelijker is als je... Je hebt natuurlijk een fase voordat je zeg maar 18 bent. Als je jeugdbuurttrainer bent, hebben mensen respect voor je, de luisteren. Dan Ja. word je 18, 19. En als je ook naar de zalen kijkt, naar het publiek, is het natuurlijk... Er zitten meer grijze mensen in de zaal. Ja. Die jeugd hebben dan toch een andere humor, krijgen moeilijker die aansluiting en gaan waarschijnlijk dan ook net iets anders doen. Maar als je dan iets ouder wordt en iets meer overwicht krijgt op een podium, dan is het iets makkelijker, heb ik het idee. Maar ik ben het wel met je eens. We moeten zorgen dat er nieuwe aanwas komt. Maar van de andere kant, we hadden het daar straks over Risa. Risa komt uit Amsterdam. En jaren geleden kwam hij voor de eerste keer bij ons optreden in de Schouwburg. En hij zei, het is toch niet normaal dat hier bestaat. In Limburg, in Brabant. Dat hier gewoon allemaal wedstrijden zijn en optredens waar eigenlijk een soort van stand-up comedians... Ja, die kennen we. Ja. Die konden dat nee. helemaal niet. Dus hij Nee. had zoiets... Wauw, wat een geweldige cultuur is Ja. dat. En dat is het natuurlijk ook. Dat is het ook. Maar zij kennen het hele verhaal natuurlijk Nee, niet. Hè? Ik bedoel, nee. heel de West-Nederland, die kent het. Hè? En die heeft naar Zeeland komt. Of ja, Noord- en Zuid-Holland. Utrecht is natuurlijk compleet abacadabra hier in Brabant-Limburg gebeurd. Hè? Nee, dus en als je dat bekijkt, het enige wat natuurlijk wel enorm veranderd is, waarbij je... vroeger had je veel bonte avonden van een eigen dorp, maar ook de gala-avonden, de gala-zittingen, waar een prins werd uitgeroepen. Nou, daar kon je vroeger rustig een trio geplukt, een buurttrainer, dat was de rust. Mensen zaten te kijken, wat zang op het laatste, dat ging al. Ik merk wel dat dat steeds moeilijker wordt op dat soort avonden. Hè, om daar nog, de mensen willen toch gewoon leuk wat drinken, een zanger en that's it. Ja. Maar van de andere kant zie je wel dat de buurtavonden, ja, die zie je nog overal. Buurtgala's dan. Buurtgala's. Ja. En dan komen dus ook de liefhebbers. Ik denk Ja. dat dat voor ons buurtrainers ook fijne avonden zijn. Om te Warm optreden. bad, toch? Het is Ja. een warm bad. Iedereen komt speciaal voor wat buurttrainen dan. Dus, En dat is geweldig, ja. de behoefte is er heel erg nog. Maar ik zie wel, wat zei je, ik zie die zalen wel vol zitten, maar het zijn wel veel grijze Ja, koppen. ja, Hè? ja. Het is wel Nou, ik denk als je nou een zaal zou vullen met, ik zeg even 20, 25-jarigen, dat je daar als buurtrainer dan niet wat los krijgt. Maar ik merk wel, ik presenteer bij de Scheupkes, bij Weert, in Weert, een buurtgala. Ja. En dat is ook gemiddeld, een beetje, toch een beetje tegen bejaarden aan, zeg maar. Maar er komen er altijd zo eens een paar proberen. Die zijn er toch eens een keer, de oom-tante, weet ik veel, die komen toch mee. En die zeggen allemaal, ja, dat was eigenlijk wel heel erg leuk. Ja. Maar je moet wel meegetrokken worden in een beetje hoe zo'n buurtgala gaat. Ik bedoel, als je dan bijvoorbeeld hebt met 20, 25-jarigen, die begint te zuipen. En, maar hoe ben jij begonnen dan? Ik ben 40 jaar geleden. Dat is een heel veel verhaal eigenlijk. Maar het is wel een leuk verhaal. Ik wist natuurlijk als jongen, wist ik, ik viel wel carnaval zoals dat bij ons dan ging. Hè? Ja. 12, 13-jarige zeg maar ook al. Hè? En in ieder geval, op een gegeven moment kwam mijn broer thuis. En ik was rond een jaar of 13, 14 denk ik schat ik zo. En die had een cassettebandje bij. Dat was toen nog, cassettebandjes. Hè? Nou, hoe oud was je? Ja, die deed een cassettebandje. Spotify is dat ook, hè? Spotify op een bandje. Portable. Ja. Offline. En die had een cassettebandje bij. En daar stond op Eddie Buis. Ik wist niet wie Eddie Buis was. Maar ik dacht, dat ding zeg maar in de cassettedek en hup aan. En Eddie Buis is een Helmonder. Hè? En die man die heeft eigenlijk in de jaren 19, midden jaren 70 zo, hè? Heeft hij 4 keer de Helmond Skybaiters-toernooi gewonnen achter elkaar. En er stonden 4 van die buurten stonden op de cassettebandje. En ik vond het helemaal geweldig. Hè? Ik was een jong manneke dus. Ik wist me god niet wat het inhield, maar ik lag er helemaal kapot. Hè? Ook dat taaltje, de Helmonds is natuurlijk wel een bijzondere taal in de tijd. Een heel Brabant is ook niet Helmonds is ook niet overal te verstaan, zeg maar. Echt een plat Helmond. Zeker in die tijd was het natuurlijk alleen maar heel erg, ja. Kun je dat praten? Zinnetje. Ik ben geen Helmond natuurlijk niet, hè. Maar het was wel zo, in die tijd, ik draaide heel vaak, hè. Nogmaals, ik wist niet wie het was, wat was. We hadden geen beeld, wat niks, hè. Alleen maar cassettebandje, hè. Ik kon het niet opzoeken op internet, googlen, dat bestond dan. Dus er was niks. Ik luisterde dat bandje af
En ik kon heel veel stukken van dat verhaal kon ik gewoon uit mijn kop mee blaren, want ik wist natuurlijk wat er kwam. Hè. Maar dat ging dan meer in die zin van, kijk mensen, dit is nog eens een tippie, hè? Ja? Ja, tenminste, het is opgezet, hè? Het is opgezet als een tippie, hè? Zo is, in die stijl ging dat dan, hè? En er kwam zo, Shaki van tante Mine kwam hem hard op te speuren. En ik zeg tegen Shaki van tegen Mine, zeg je tegen Shaki, het joekeltje is al zo lang niet meer uit geweest, laat hem eens flink uithollen, hè? Komt die 6 kwiet, komt een kwartier later terug, heeft je hem toch helemaal uitgehold? En zo is hij opgezet. Maar zo had hij allemaal van die verhalen en het publiek dat bulde van het lachen. Ik vond het geweldig. Maar goed, ik was toen niet echt maar 12, 13, ik weet niet exact hoe oud ik was. Voor de rest niks meer gedaan. Maar toen ik een jaar of 18, 19, 20 was, zo denk ik rond die tijd, ging ik wel naar de buurtavond bij ons in het dorp. In Hezen dan. De buurtavond, de artiestenavond heette het dan bij ons. En ook een prins. En ja, een beetje over hetzelfde bonte avond, maar dit heet dan artiestenavond. En daar kwam allerlei, ook die tonpraten staan, dus daar herkende ik dan wel. En ik vond dat geweldig. Hè? Er kwam onder andere iemand die ik zeer hoog heb zitten, Jan Strik uit Zomeren. Jan is trouwens nou gestopt officieel, hè? Helemaal 75, hij is nou gestopt. Stil is, ja. En Jan Strik die stond dat te vertellen en ik denk, wat is dat geweldig man, dat is niet normaal. Hè? Die vent die staat te vertellen, dit is 600 man en die liggen helemaal in de scheur van het lachen. En dat vond ik super interessant. Hè? Maar goed, daarmee was ik met andere dingen bezig, wat werk betreft. Hè? En geleid ik aan, was ik een jaar of 29, heb ik toen die zaak die ik had verkocht. En ik ging eens kijken wat ik daar meer dingen vond die ik leuk vond om te doen. Ik had mijn zaak verkocht en ik had de handen vrij. En ik denk, ik ga eens kijken, dat buurt, tonpraten vind ik dan wel interessant. En meubelmaken lijkt me nog wel leuk om iets te doen. En een beetje interieur vind ik interessant. De tuin vind ik interessant. Zo ben ik zo'n aspecten gaan zoeken. En in ieder geval, ik ben uiteindelijk dan met het tonpraten zo begonnen op een manier. Hè? Ja. Mijn eerste buurt was kapper, want ik ben van origine dus kapper, herenkapper. Dus ik denk, waar ik overal heel veel van af weet, is kapper. Hè? Dus zo ben ik begonnen als een buurt als... Pirke Pluk, kapper, Pirke Pluk was het en zo. Zo ben ik begonnen. En toen was ik zeg maar 30 ongeveer, 29. Maar je had vooraf nooit dat je bij een toneelvereniging zat of zo? Nee, ik had helemaal geen ervaring op dat vlak, nee. Ik had wel een ervaring in die zin van, bij ons in Hees dus een grote parade elk jaar, de Brabantse Dag. Dat is echt een groot fenomeen, hè. Echt uniek voor Europa zelfs. Hè. En dat was de laatste zondag van augustus, ik moet er zeker komen kijken. En dat is groot, en dat hadden dus gewoon ook 1500 toneelspelers op dat moment. Hè, die echt, dat is niet meer bier op de wagen als carnaval is, zeg maar, totaal niet, maar die speelden allemaal een rol, hè, letterlijk. Ja. Dus dat deed ik wel mee. Daar had ik wel zoiets van, maar dat is allemaal niet zo moeilijk. Dat spelen, dat kan ik wel. Als ze mij vertellen, dan doe ik dat. Zo, hè? Dus ervaring wel. Ik herken wel, want ik zelf, als klein mannetje, weet ik veel hoe oud ik was, 6, 7, ik was helemaal fan van Urbanus. Ik zat wel nog in de tijdperk dat we cd's hadden, dus ik had een cd van Urbanus. En je bent jong, ik weet het. Die draaide ik dan ook helemaal, en die kon ik dus ook helemaal van buiten. Ik kon Urbanus heel goed, ik kon Urbanus nadoen. En op elk familiefeestje, verjaardag, stond die jongen van 7, 8, weet ik wel, stond ik Urbanus. Dat de mensen helemaal ook dachten van... Doe je ook eens een stukje dan? Ja, een stukje. Ja, dat is wel heel lang geleden. Heb ik rommeling op de radio gelezen. Ik ben op een congres geweest in Genève. Dat was me daar het een en ander. Ik stapte in Engeland uit het vliegtuig. Dat hele publiek. Triomf, triomf. Ah wel, ik riep tot zelf. Hè. Je moet toch iets zeggen als je eraan komt. Thatcher stond daar, een opperhoofd van de Boerinnenbond. Ik had ook een cadeautje voor hem meegenomen in braadkeep. Ik zeg, hier, Mr. Thatcher, een real breedkeken. Oh, thank you, Mr. Urbanus. Komt er weer zo'n vrouw tussen springen, is een collectebus. Jiggy, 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 jiggy. Mr. Urbanus, for my poor children. Ah wel, fuck off. Ja, ik ga een beetje staan betalen om mijn poort te schilderen. Zo ging dat dan. Het was een cd van een uur of zo, die kon ik ook uit mijn kop. Dus dat zat er ook altijd wel in. En wij hadden een bonte avond in het dorp. Dat traden allemaal lokale artiesten op. En toen was het een jaar of 16, 17. En toen zei iemand van, je moet ook meedoen. En toen heb ik wat mopjes aan elkaar gezet. En toen ben ik daar begonnen. Ja.
Maar toen kwam inderdaad, toen ik opgetreden, toen werd ik daarna gevraagd bij de lokale toneelvereniging. Dus ben ik daarbij gegaan. Maar eigenlijk toen ik geen 19, 20 was, vond ik dat buurtrainen helemaal niet meer sexy. Dus daar ben ik daar eigenlijk laten liggen. En heb ik toneel gespeeld. Ik heb wel heel veel jaar op toneel gespeeld. En het lokaal, daarna bij het Streektheater in Heerlen. En Broadway nog even. Broadway, mooi was dat. Clooney en zo samen. Nee, en daarna, toen ik weer wat ouder was, begon dat buurtrainen weer te prikkelen. Ook omdat ik had een duo, Upke Dupke, daar ging ik wel redelijk mee door Limburg. Dat ging ook wel aardig goed, maar ik merkte dat was niet mijn humor. En ik wilde graag mijn eigen humor weer maken. En toen heb ik dat buurtrainen weer. Ja. Want Upke Dupke, die andere van Upke Dupke was ook even buurtrainer, toch? Ja, die heeft dat ook geprobeerd. En mijn collega van Upke Dupke, dat is ook eigenlijk toneelspeler, die heeft heel veel toneel gespeeld. Dus die heeft ook heel veel bühneervaring. En uiteindelijk denk ik dat ik mijn basis echt gelegd heb met dat Upke Dupke spelen. Gewoon de bühneervaring, het spelen. Ja. En wat ik dan ook belangrijk ervaren heb, ook stiltes kunnen laten vallen. Ja, ik denk dat me dat wel heel veel verder gebracht heeft in de buurt. Ja. Stiltes laten vallen lukt me altijd. Zal echt doodje stilte. Echt. De zaal was muisstil. Ja, muisstil. Prachtig was het. Ja. Ja, ik heb het toch liever niet. En ja, bij jou, Charlie, is dat bij jou eigenlijk begonnen? Want jij bent kijkt dan vrij... Bij jou is het allemaal vers in het geheugen. Ik wil zeggen, ik kom nog uit de tijd van de Blu-rays en van de Spotify. Maar nee, ik was vroeger altijd fan van Ron Atkinson, Mr. Bean. En die had ja, dat lijkt je ook op. Ja, toch? Nee, die had zo'n one-man show en dan had hij meestal een verteller. En dat deed hij alleen, hè? Ja, een verteller, dan weet ik vertelde iets. Ik was gewoon... En dan ging hij dat uitbeelden en dat vond ik mooi. En ik op de basisschool en dat vond ik wel leuk. En toen, basisschool, daarna middelbare school, geen aandacht voor. En toen op een gegeven moment denk ik ga wel iets doen. En ik weet niet waarom. Ik wil iets van toneel doen, maar het moest wel komisch zijn. En ik denk, echt toneel is dan te serieus. En ben ik bij het Bonte Avond gegaan in de stad. En daar heb ik 1 jaar meegedaan. Die vonden me niet goed zat, hebben me zo weggehad. En ik kreeg een beetje motivatie om dan toch door te gaan. Ben ik bij een andere vereniging gegaan, bij de Verkenscup. En daar hadden we een buurtrainer. Alleen, ja, daar was er eigenlijk meer een soort conferentie die dan in de Bonte Avond deed. En toen zijn we een keer naar 2012, 2013 ben ik naar een buurtgala geweest van de Schupkes. En toen had ik het wel ontdekt. Jij was de laatste, weet ik nog heel. Echt geweldig gebuurd met haar opaatje. Over Van Deurzen. Ja, Van Deurzen. Ja. En de golfer heb ik gezien, van Har was toen mooi. En Peter Vaassen was erbij. En Huub Stas. Ja, ik vond het helemaal te gek eigenlijk. Dus zei ik van het lachen. Toen dacht ik, dat gaan we ook doen. Heel enthousiast en begonnen. De eerste 6 jaar flink op mijn neus gegaan. En nog steeds eigenlijk. Ja, wel mooi. Ja, uiteindelijk is het metersmaak. Ik denk, als buurtrainer, je leert alleen maar door te doen. Ja. En dat is gewoon optreden en niet elk optreden. Nee. Nou, het lastige vind ik altijd, kijk, als je een Bonte Avond doet en kijk, op een gegeven moment voel je wel, je hoort er wel bij, weet je wel. Het gaat wel goed, de sketch doe meer, je weet ik wel. Je doet 7 sketches en dan gaan er 3 gewoon goed en 4 gaan wat minder. En daar word je dan een beetje op... dat was wel goed wat hij deed. Ja. Maar ja, een buurt, je doet er soms 2 of 3 vanavond en soms de ene is gewoon echt waardeloos en de andere gaat geweldig en het is dezelfde tekst. Ja. Het publiek denkt natuurlijk wel, maar dit was geweldig of dit was niks. Dus baseren er maar op een klein stukje. Ja. En dat is soms wel lastig. Nou, dat is ook wat ik straks zei. Hè. Het is ook kwetsbaar wat wij doen. Het is gewoon heel snel. Kan het of het kwartje valt die kant uit, of het kwartje, hij weet niet wat het bedoelt. Of die 50 cent valt die kant uit, of die euro. Of, wij hebben over kwartjes, hè. Maar, dus iedereen die luistert, die gaat doen. Lach alsjeblieft. Het is zoveel, je maakt ons kapot als je niet lacht. En dat op zich is buurtrainen ook best wel eenzaam. Hè? Want als je dan op het podium staat, je staat er alleen. En als het dan een keer minder is, is ook niemand waar je eens even naar kunt kijken. Zo van, nee, precies. En toen ik met mijn duo nog optrad en het zou eens wat minder gaan. Als Upke het niet wist, wist Dupke het wel. Ja, en dan keek ik elkaar een keer aan en dacht van oké. Maar als je alleen staat, ik heb ook wel dramatische dingen ervaren aan het begin. Godsjemeke. Ik herinner me ook echt wel meerdere keren dat je dan zo een druppel zo, die wordt warm zo voor mijn kop, zeg maar. En op een gegeven moment ook hierachter wordt dan wel warmer zo. En dan gaat er gewoon richting de bilnaad zo, hè? Die druppel zo, die gaat zo inderdaad precies zo over een ruggenwerf, zo mijn ruggen, hè? De ruggenwerf, iets klopt er niet. Maar ruggengraat, zullen we zeggen. Is dat, we noemen het ook een ruggengraat, ja. En die gaat dan zo rechts zo... Heb je die ruggengraat? Ja, nou, nog wel gekregen al die jaren. En die gaat dan zo rechts zo die beeldmaat en zo inderdaad. Dat je denkt, oh my god. En dat je dan helemaal kapot zit te gaan. En dan denkt, dit duurt een kwartier. Dan ga je wat sneller... Erg. Ja, sneller lullen. Maakt het ook niet beter. Time is helemaal weg. Ik ga alleen maar harder praten, sneller praten. Ik heb 1 keer meegemaakt, dat zal ik ook nooit meer vergeten, was een Gelderop. En toen was ik een paar jaar aan de gang.
En dat je van het publiek hoorde dan, hè. Er was net iemand voor mij, was natuurlijk heel de tent afbrak. Tjeerd van de Kimmen, die beelden die gaan ook niet meer op Netvlies af op een manier. Hè. En Tjeerd die speelde ook hij had een buurt als Sinterklaas en heel die tent ging op zijn kop. Geweldig verhaal. En ik kom erachteraan. Ja, maar goed, ik denk, ja, dat gaan we ook maar doen. Hè. Het is gezellig hier. Hè. Dus vol goede moed ging ik dan mijn verhaal te vertellen. En oké, grap 1 die doet het dus niet. Grap 2 niet, 4 niet, 10 niet. Dus dat je het warm krijgt. En dat duurt op een gegeven moment ook zover dat het dan het publiek begon te roepen. Iemand uit het publiek van, houdoe! Jo, klaar! Het was over dat soort dingen. Nou, hè. En dan sta ik daar, hè, alleen te zweten en dat je denkt, oh my god, en dan moet ik naar huis en morgen weer. Wat een ellende, zeg. Ja, nee, dat kan wel eens. Ik kan me ook een keer heel goed herinneren, toen, met die buurt als Jezus, hè, dan was ik wel ook al tweede geworden. En dat was na het seizoen, was in de Gaaienzoe was dat was voor een of andere vrijwilligersavond. Het was van alles, het was niet per se een buurtavond of zo. Nee, gewoon Gaaiers in de zoe. Ja, maar dat was voor een of andere vereniging, vrijwilligers, weet ik veel. Dus er was een zanggroepje en een dansgroep. En toen mocht ik als buurtrainer. En ik zat de zaal, iedereen zat ook goed. Leuk, dat kan leuk worden. En eerste grap, niks. Maar ook geen enkele mensen zaten zo. Tweede grap, niks. En ik dacht van kan je nog een beetje proberen? Kun je misschien iets sneller schuiven? Maar niks. En ik denk, ze hebben de mensen ingefluisterd dat ze niet mogen reageren. Ja. En daar komt bananensplit van. Ja. En het liep gewoon niet. En dan ga je inderdaad wat sneller. En dat maakt het ook niet beter. Nee. Je gaat wat stukjes overstaan. Ik denk, laat maar gaan. Ja, grap eruit. Ja, en dan kom je achter de bühne af. En dan, precies wat jij zegt. Ja, de dag ervoor opgetreden ging hartstikke goed. En dan sta je dan en denk je, wat heb ik nu anders gedaan? Ja. It's all in the game. We maken het allemaal mee, denk ik. Ik denk, precies, wie dan ook. En iedereen maakt er gewoon mee. Hè? Ja. En het is natuurlijk wel zo op een gegeven moment, ik merk wel voortaan dat het mij niks meer doet. Helemaal niks? Nee. Als ik er dus iets heb dat niet gaat, hè. Ik heb ook een bepaalde herenzitting, ik zal maar geen namen noemen, dat is niet leuk voor je organisatie. Maar in ieder geval, dat ik denk, oké, maar prima, dan is dat maar zo. Maar ik ga dan niet zitten standens weten, dat doen we niet meer, hè. Nee. Niet aan mij, hè. Is het niet leuk dat we een keer wat nooit gaat, maar dat we dan zelf gewoon 200 man inhuren, die we dan naartoe brengen, die gewoon alles zo gaan zitten behalve bij de buurtrainers. Dan gewoon beginnen te lachen, voordat de kloek komt al. Ja, dat zou een idee kunnen zijn, ja. Maar ik wil zeggen, ik krijg het niet meer warm of koud van. Als het dan een keer niet gaat, ik zeg altijd, er moet een werkbare situatie zijn. En als er dat niet is, wat voor beroep dat je ook hebt, je kunt ook niet schilderen zonder verf, hè? Dat gaat niet, hè? Ik bedoel, een aantal dingen moeten er gewoon wel zijn. En als er die dingen niet zijn, is het gewoon niet te doen. Hou het op. En zo zie ik dat tegenwoordig. En dan ligt het niet aan mij. Ja, daar ben ik wel duidelijk in. Dus ik ga gewoon vrolijk naar buiten. Klaar. Ik begin als ik afging, durfde nog niet eens geld mee te nemen. Ik probeerde echt sneaky. En ik dacht ook echt dat mensen dan... Krijg jij ook geld voor je optreden? Ja, verrekt. De Belastingdienst kijkt mee, of niet? Ik doe dat altijd gewoon, omdat ik het leuk vind. Nee, maar gewoon envelopjes met bedankt en zo. Ja. En er zit daar soms een consumptiebonnetje bij. Monopoliegeld is dat gewoon, monopoliegeld. Dan geven we ook €5 per uur of zo, toch? Maar ik durf dat echt niet aan te pakken. En dan denk je ook echt dat die mensen daar gaan zitten wachten totdat jij... Dus ik pak dan al mijn spullen in en dan ga ik zo heel sneaky zo langs de achterdeur. Dan plof ik er gewoon uit. Ja, dat heb ik ook wel. Op het moment dat het niet loopt, ben ik ook liefst zo snel mogelijk weg daar. En ik zag wel eens collega's, dat ging dan ook niet zo goed op het podium. En die bleven dan toch daar uitgebreid. En dat kan ik dan nog niet. Ik ken ze al, die gaan dan duidelijk af en die kunnen daarna toch nog vertellen alsof dat toch wel goed ging. En dan denk ik van dat vind ik ook wel lastig. Een beetje de Thierry Baudet, zeg maar. Die met alles twee gegaan en toch ging het allemaal geweldig. Een prachtkamer. Ja, maar misschien maar eigenlijk is het wel fijn als je dat zo hebt. Dat is toch fantastisch. Ja, misschien ervaren zij dat voor hun zelf. Denk ik heb het goed gedaan. Ja, dat de mensen het niet leuk vonden. Ja. Misschien denken ze dat toch erger gekund. Dan valt het mee. Ja, toch tekst onthouden en zo. Hè? Het is een mooie sport. Hè? Het is, ik wil even een ding aankaarten, want ik heb dus dat ding meegenomen hier. En, wat is het? De winnaar van de blauwe... harenmode. Nee, harenkap. Nee, de blauwe narrenkap. Narrenkap. Nou, dat is eigenlijk wel een leuk verhaal. En 2021 staat erbij.
Dus wat was er aan de hand? Hè? Corona, er was niks te doen, dat weten we allemaal wel. Wij zeker in onze bezigheid, ik vond het heftig, laat ik zo zeggen. Hè? Niks gebeurde, er was niks te doen voor ons. We hadden niks te doen, we zaten thuis bij moeders op de bank, zeg maar. Ja, baan kon ook niet meer, hè? Kappers waren ook Nee, dicht, kapper, dus, ging ook. En niks kon, alles voor mij. Behalve hield het helemaal ICT'ers, op, hè? Wij hadden het goed. Wij werk zat. Ja, voor mij hield het gewoon echt alles op. Mijn leven hield alles waren op. Ze voelden het voor mij, want het is mijn lust in mijn leven om te doen. Maar goed, er was dus de Blue Band, heet een kapel, hè? Een joekskapel zeggen ze meestal in Limburg voor mij. Hè? Bij ons noemen ze een blaaskapel of iets dergelijks. Die hadden dus bedacht van, wij gaan een avond organiseren. Dat was in de coronatijd en er was dan de vraag van, ja, we denken dat het dan wel kan. Hè? Dat we dan wel even een periode dat het wel kan. 2021 en dan gaan we een avond organiseren met muziek en een tomprater, bla bla bla. Maar goed, uiteindelijk werd het steeds dat 21 op, maar uiteindelijk is het toch 22 geworden, want het ging niet door. Hè? Dus dit is ergens in september geweest, denk ik, dit verhaal, oktober. Want ik kwam daar. Oei, de techniek laten we halen. Zie je dat? Hierachter gaat even de lamp uit, maar Samsung springt wel aan, denk ik. Ja. Maar in ieder geval, wat gebeurde er toen? Ik kom daar en ik moest optreden. Ik ging ervan uit, ik moet optreden, begin van de avond. En voor de rest is daar muziek. Geef die afstandsbediening eens. Ik ga je regelen. Oh ja. Moet ook de eerste keer niet allemaal perfect gaan. Nee, dat hoeft er niet. Dus ik denk, ik moet optreden. Zoals ze mij vertelt, ik doe een buurt en voor de rest hebben ze muziek en klaar. Wat bleek nou? Ze hadden bedacht, ik moest inderdaad optreden. Maar zij gingen dus, vanwege de corona, dus gedacht, er is geen carnaval geweest. Wij gaan alle aspecten van carnaval op in een avond doen. Hè? Dus iemand uit het publiek werd prins gemaakt. Ja, die werd gewoon prins, alles gewoon op zijn ding op zijn steek op zijn kop gezet. Was een Helmond, de Miele Hout, dat is bij Helmond. De narrekap is Helmond eigenlijk, ze draait het om hè, bij de keienbijters. Hun zijn de Blue Band, hun hebben een blauwe narrekap gemaakt. Hè. Normaal is dat een zilveren, prachtig ding natuurlijk. Heel mooi ding, ja. En dit is van de Blue Band in alle blauw en wit. Hè, hun kleuren, die hebben dus er moest een finale zijn van een toernooi, een buurtoernooi. En ik was een enige buurtereter. Want dat was ook een aspect van carnaval die mocht ontbreken natuurlijk. Hè. Dus ik moest optreden en ik werd ook winnaar. Want er waren verder geen andere. En alles, de receptie van de prins, er was ook allemaal handjes schudden, zeg maar. Hè. Dat werd ook allemaal meteen op dezelfde avond gedaan. Hè. Allemaal publiek, alles allemaal voorbij. Er was muziek, er was van alles op één dag te zien. Hè. Ook einde van de maand ging de prins, werd ook weer het ding afgezet. Hij werd weer aftreden van de prins. Alles op één avond. En ja, dat vond ik geweldig. En ik kreeg dus dat ding mee en ik wist nog niet dat het allemaal ging gebeuren. Dus dat was sowieso een grote verrassing. En dat je dan staat te vertellen en dat je dan ook nog wint. Terwijl ik ook gewoon volledig absurd en ook op een laafgekte terug te komen, vind ik dat wel echt gek. En dan vind ik wel, ik hou van die dingen. Gewoon, er moet iets geks gebeuren. Ja. Gewoon, en dit was echt wel fantastisch idioot. Gewoon het complete carnaval, alle aspecten erin, op in een avond in een 3 uur tijd, zeg maar. Ja, maar ik denk dat zo'n corona tussenjaren er ook wel voor gezorgd heeft dat carnavalsverenigingen weer anders naar zaken gingen kijken en juist ruimte was voor dit soort ludieke dingen. En misschien waar je het jaar daarna toch weer wat mee overneemt. Of, Zo ook dat keienbeters online gedaan of zoiets, hè? Of, ik zag stukjes van, volgens mij was de keienbeters. Van bij Omroep Brabant, zo hebben ze het gedaan. Hè? Ja, daar heb ik ook iets voor gezien. Ja, dan blijkt het toch wel dat het heel lastig is. Hè? Dat je dan voor een camera staat. Ik heb ook wel eens dingen gedaan gehad in coronatijd. Gewoon louter van camera. En dan zit het publiek dan thuis die dan meekijken. En dan zie je daar zo'n tv-scherm staan. Waar dan ongeveer zo'n, ik denk 100 speelschermen te zien zijn. Dat was bij Kasteel Limburg. Ja. En daar is het toch wel... Je ziet de mensen een beetje ze lachen, maar je hoort het niet. Je hoort niet lachen. Je ziet alleen maar een klein beeldje. En met donkere huiskamertjes, dan probeer er maar iets... Ja, dat is wel lastig voor ons. Ja, heel lastig. Ik denk dat zonder publiek vind ik het heel lastig optreden. Kun je niet timen, hè? Nee. Kun je timen? Het is gewoon... Met publiek vind ik dat lastig. Is dat timen moeilijk? Timen, je hebt gewoon publiek nodig. Je kunt dat niet zomaar zeggen. Ja, maar het publiek neemt elkaar ook een beetje op, hè? Kijk, er zijn een paar man in het publiek en die gaan bepalen, dit gaan we leuk vinden. Die gaan lachen en dat trekt ook een beetje. Ja, dat scheelt zeker. Ja, nog zo'n giebeltrut binnen zitten, dat is leuk altijd. En dan neemt hij heel de zaal mee. Iedereen, hè? Dus, maar ik vind wel, kijk, die ludieke dingen, en dat doen wij in principe ook. Wij vergroten dat ook. Wij vertellen alleen maar
flauwekul, schele wazel, Ja, zul je dat noemen. ja, dat is in principe carnaval. Dat is- Hè. Ja, carnaval is heel. En ook met buiten, alle aspecten. Het moet gewoon gek zijn, idioot zijn, ludiek zijn. Hè? Gewoon, Ja. Dat vind ik wel. En dat, vind ik, dat moeten we zeker bewaken. En daar gaat het allemaal om. Ook alles daarop. Het moet ludiek, gek zijn, flauwekul, het moet nergens over gaan. Juist. En in alle aspecten van het hele carnaval, het vasteland, moet het daaromheen aan draaien. Alleen om de samenhorigheid, en wat ik dan ook belangrijk vind, samenhorigheid binnen een gemeenschap te hebben. Hè? Ja. En daarnaast is gemeenschap ook fijn. Als je 60 bent, heb je dat dan nog? Ja, dat gaat gewoon door. Ja. Gelukkig. Maar wat dezelfde vrouw, dat dan wel. Wel. Ja, moeten we dat dan wel. wel. Ja, het kan niet altijd goed blijven. Ja. Kunnen we dat tekenen? Met de vrouwen Frank Vrome. En maar... Maar dan moet je er wel ver voor rijden. ja, ik heb er veel voor over. Ja, ik heb er veel voor over. Ja, heb je even een groot huis ben ik er geweest, die vind je nooit. Nee? Die weet je nooit. Nee. Zoveel kasten en zoveel kamers. Zo. Oh ja, je bent bij thuis. Ja. Die kelder, ik heb opgetraind Ja. bij hem, die Ja. kelder, hè. Had hij me gezegd, ja, mag meedoen met de buitencup. En dan dacht Oh, ik, oké. ik daar naartoe gegaan, helemaal groot, weet je wel, grote ruimte, dat wel, hè. Echt Ja. groot. Ja. En was dan gewoon een try-outje. Ja, zo een beetje jammer, maar... Dus als je een keer wilt try-out, dan kun je bij mij in de kelder. Bij de komen, kelder is... een try-out. ja. Een klein cafeetje daar, met een podiumpje, kun je daar... Ja, dat klinkt goed. optreden. Klinkt goed. Ja. Ja, we hebben één keer gedaan, inderdaad. Ja, ik vond hè. dat kei leuk. Ja, Ik er ben- waren niet heel veel mensen, maar het was inderdaad... Nee, maar ik vind hartstikke sowieso vaak als je ook een try-out doet en je doet dat echt voor heel weinig mensen, maar echt gewoon even 10 tot 30, hè, is vaak echt leuk. Ja. Je hebt dan niet dat mensen dan helemaal op een plaats staan op de grond tegen het lachen en zo. Nee. Maar het grappige is, mijn kinderen hebben het altijd over Charlie, die bij ons heeft opgetreden. Jongen, Ja, jongen, toch? en die vonden het hartstikke leuk, Ja. hoe hij dat speelde. Hè. Die zaten daarvoor op zijn bankje vooraan. Hè. En het is echt waar. Die zeiden nou, oh Charlie, ja, die ken ik. Die was die wat achter de ton Ja? zakte. Ja. Weet je, dat vind ik wel grappig. Op een gegeven moment hadden we eigenlijk een try-out. Ja, want ik had een buurtan, hè, eigenlijk was het toen ook meer een soort gewichtheffer en Casanova. Ik zou zeggen, Casanova uit sportschool, een beetje gewichtheffer. Zeg. En op een gegeven moment moest ik optreden bij de LVKA, die hadden een soort try-out dingen en het ging echt totaal niet. Hè. Dus ik was 7 minuten bezig, denk maar, ik kan wel de grond zakken. Dat had ik. Ik dacht, Ja. ik ga echt door de grond zakken. En op dat seconde is het echt wel leuk. Dus ik denk dat ik gewicht pakte en ik zag het. Ja, dat is wel. En wat Ja. achteraf kwam het papa toe, ja, dat was wel echt leuk verzonnen. Ja, maar op dat moment te plaatsen was dat... Ja, hartstikke Ja. leuk hier, hoor. Ja. Ik vind het sowieso, wat ik ook interessant vind met buiten, en daar zouden we eigenlijk veel meer moeten doen, dat je zelf een uitdaging stelt, zeg maar, hè, voordat je de buiten in gaat. Dat je zelf gewoon iets moet doen wat je niet op papier hebt staan, wat je niet voorbereid hebt. Hè, gewoon om jezelf ook uit te dagen van niet hetzelfde verhaaltje op te lepelen, zeg maar je gewoon jezelf gewoon even een stukje interactie hebt. Ja, maar Ja, met sommigen hoor je ook, hè, we zijn bepaalde buurtrainers, als je die kun je 10 keer horen en dan op de punt komma, zeg maar. Weet je wel, precies. hetzelfde. Ja. En tenminste, ik vertel wel hetzelfde verhaal. De volgorde is ook hetzelfde. Hierna vergeet ik een keer wat, dus dan lijkt het wel anders. Maar het is niet op dezelfde manier gezegd, zeg maar. Het is toch op een andere manier... Ja, maar, Nee, maar dat is het is wel- interessant, hoor. het is wel Dan grappig dat hou je je het dat- ook levendig. hè. Ja, het is wel grappig dat je dat zegt, want als je kijkt naar de Limburgse buurtrainers, wij doen voornamelijk ons verhaaltje en daar houden we ons bij. Hè. Dat komt ook, hè. Ik heb een keer meegedaan in de Limburgse kampioenschappen en de voorronde, dat sprak ik ook de mensen aan. Hè. Dus Ja. probeerde ik ook een beetje die interactie op te doen, om juist, ik zag dat veel van jullie Brabanders, dacht, ja, dat moet je doen, dat vinden mensen fijn, of in ieder geval zorg je voor een goede sfeer. En dan kreeg ik in mijn juryrapport, commentaar, stond er echt letterlijk, het is niet netjes om het publiek aan te spreken. Nee, ik vind het ook niet kunnen. Ik ben wel blij dat ze daar gewoon streng op zijn. Nee, maar goed, ik zie het. Boy doet het heel veel. De zeker. Rob Schippers. En, ik zie ze het allemaal doen. En ik zie altijd dat het heel goed werkt. Dus ik probeer dat ook al af en toe. Ja. Ik vind het ook altijd wel heel spannend om te doen. En je weet ook nooit wat je terugkrijgt. En, Nee, Ja, ik snap het spannend kan zijn, Ja. maar naarmate je dat meer doet, ga je er ook wel meer in geloven en dan merk je ook dat het werkt. Maar ik heb wel, je hebt natuurlijk wel, Boy bijvoorbeeld, ik heb wel het idee dat, want die is ontzettend goed, hè. Die is echt goed met, met name, nu weet je, die stewardess. Maar ik heb toch wel het idee dat hij wel een beetje een idee heeft van, nou, dit zullen ze wel zeggen en die grappen... tuurlijk. Ik heb natuurlijk, je hebt zo'n bepaalde grap, dat komt een ja of nee uit, zal ik maar zeggen. Hè? En
Dan kunnen van ja kunnen het antwoord bedenken en van nee kunnen. En ik denk ook als je het vaker doet, hè, dat je op een gegeven moment wel dingetjes terugkrijgt. Oh ja, dat kan ik volgende keer ook weer gebruiken. Soms wel, ja. Maar je kunt kijken waar iemand aan hebt en je zegt iets van die kleren of weet ik wat, of iets van jou opvalt. Maar je moet wel snel kunnen schakelen, want ik jaren terug, deed ik nog een butenavond organiseren bij ons in het dorp, het gemeenschapshuis, gewoon 200-300 man. Ik kwam erop Schepers, was hij nog niet zo bekend, maar dan kwam hij als die voetbalhooligan. En een vriend van mij, die zat ook in de zaal, maar die zat, weet ik veel, rij 5, 6, maar die zat wel in. Dus hij ging ook tegen het publiek en hij was voetbalhooligan en zei tegen die vriend van mij, die haalde die toevallig uit, zei, hoe heet jij? En zegt hij, Ime, en die heette echt Ime. Ik vraag niet naar je beroep, hij stond dus hij maakte zo snel die schakeling. Super knap als je dat op dat moment kunt. Dus ik denk wel dat je daar de rust voor moet hebben als je dat gaat doen. Ja, de ene heeft natuurlijk van nature meer al dat te kunnen, hè. Dat is niet iedereen. Ik vond dat, had die als kok, of wat was dat ook weer? Die bakker denk ik dat je met Rob denkt. Nee, Boy, die heeft zijn buurt als kale die kok, helemaal een blijk. En op een gegeven moment had hij dan in de zaal en die vroeg dan van, goh, meisje, wat doe je voor... aan die man vroeg hij, waar ben je? Ja, ik ben vegetariër. Oké, en die er langs en jij? Ja, ik ben slager. Ja, dat was natuurlijk wel grappig, weet je wel. Ja, waar ben je slager dan? Ja, bij die. Oh, bij die? Ja, nee, dan snap ik dat je vegetariër bent geworden. Maar ik vond dat zo knap dat hij dat ter plaatse... Dat kun je niet mooier maken, zeg maar. Nee, maar kijk, als je een dergelijke grap hebt die er niet op papier staat, het publiek weet dat gruwelijk te waarderen natuurlijk. Hè? Als je dat op dat moment kunt. Ja, dat is super knap. En ik kan me herinneren ook ooit, dat was toen ik Willem-Alexander speelde, koning Willem-Alexander. Dat dan? En toen waren die familie was in Jordanië toen. En daar had iedereen, ook de Maxima en Beatrix, die hadden ook allemaal die moesten natuurlijk doeken, moest daar, ik kon niet zomaar in de haren, met de blote haren rondlopen, zullen we maar zeggen. Hè? Dus die hadden allebei ook ingepakt, zeg maar. Hoed op en dan een sjaal erom en dat idee zo. En ik begon daar, dat we net terug in het kampioenschap, het Brabantskampioen. Ik ben dus met de regel wat ik zei, weet je wel. Zo van, we zijn net terug uit Jordanië en toen had toch een kwaai weer gehad daar, het waaide. En Maxima en haar moeder, die moesten de hoed met een sjaal vastbinden, weet je wel. Maar dat was net een dag van tevoren, dat was zeg maar op donderdag op tv bij het journaal. Hè. Hoe dan, daar viel natuurlijk wel op, hierbij liepen die twee dames, zeg maar. En het publiek, dat bescheur, ik hoefde gewoon 3 minuten niks meer te zeggen, weet je wel. Ja, en daar zijn super grappen, die had ik dus wel voorbereid, hè. Maar ik denk, ik riskeer het gewoon, hè. Het is een kampioenschap, ik ga dat gewoon doen. Ik zie wel wat heen gaan, maar ik ga dat vertellen, hè. Maar dat had ik dus niet, je try-out het ook niet, dat gaat niet, hè. Het is gewoon, je doet het dan. En dan ging er in een koek, hè. Dus dan, en dan ben ik binnen, en dan is het meteen de tent, de sfeer tonisch gezet en... Geweldig om te doen dan. Actualiteit kunnen ze altijd enorm waarderen. En ook als je in een bepaalde plaats bent, als je daar iets lokaals weet, je kunt dan met dat... dat is altijd wel... ik vind het wel vaak als je... Ik geef niks opnieuws, hè, dus ik weet niet. Dus bij Pikraf was in het zwembad gevallen of zo, en het ging alleen maar bij en ik denk, waar hebben ze het over, weet je wel? En ik denk dat stiekem best wel veel mensen daar... Dus ik vind het vaak het leukste dat het gewoon iedereen kan snappen. Dus de grap gewoon helemaal... Echt activiteit vind ik lastig. Vind ik heel lastig. Ja, nee, goed. Dus andere dingen dan waarschijnlijk dan. Maar ik vind de actualiteit wel interessant. En ook voor dingen gewoon in het publiek gebeuren ook of zo. Inderdaad. Ja, laat maar iets gebeuren. Ik vind dat wel interessant sowieso. Maar goed, Ja, maar precies. Maar daar is heel veel diversiteit. Hè. Dat zeg ik. Want de ene spreekt meer publiek aan. De andere is wat ruwer. De andere is wat netter. Kijk, dat is het voordeel. Als buurtrainer heb je wel altijd een uitdaging. Kijk, als je kijkt naar de cabaretiers, Joep van het Hek, Hans Steeuwen. Mensen gaan naar Joep van het Hek omdat ze Joep van het Hek leuk vinden. Ze gaan naar Jeep Amali omdat ze Jeep leuk vinden. Ja. Maar als jij naar een buurtrainer gaat, krijg je 5, 6 buurtrainers. En elke buurtrainer heeft een andere stijl. Ja. En je moet dus elke buurtrainer moet zijn best doen om het publiek voor zich te winnen. Ja. Dus ik denk uiteindelijk als je een beetje naam hebt gemaakt en mensen kennen je en je geeft een eigen show, komen de mensen voor jouw humor. Ja. Dat maakt het... Ja, maar er zit ook wel veel... Veel Limburgers zeggen, hoe meer ik naar het zuiden ga, hoe meer succes ik heb. En ik heb dat tegenovergesteld. Maar ik heb eigenlijk het idee dat hoe meer naar het zuiden gaan, hoe meer ze echt van grappen, moppen, zeg maar, houden. Ja, dat echt textueel. En hoe meer naar het noorden ga, hoe meer ze ook... Ja, wat lomper, wat ruiger en wat minder... Nou ja, weet je...
mensen denken ook vaak in kaders. Hè. We zijn hier in Limburg gewend, zeker in het zuiden, van oh ja, dat is een typetje. En je brengt dat typetje met leuke mopjes, vraatjes, klaar. Jij doet dan hier iets anders. Maar kijk, dit jaar, Maurice Timmermans wordt derde met die gitaar. Hartstikke mooi, hartstikke mooi wat je doet. Kun je het boompje voorop gooien of dat een buurt is of niet. Maar je merkt dan, als we dus een buurtavond hebben en hij begint met een liedje, dat mensen dan eerst iets zeggen van, wat de fuck is gewoon wat is dat nou? Ja. Maar goed, uiteindelijk pakt het dan wel goed uit. Maar dat is natuurlijk ook met een buurt, jij bent wat meer fysiek, wat visueler speel je. Ja, dan gaan mensen echt zo, ja, is dat ook een buurt? En dan, dan heb je wat meer aanloopsnelheid denk ik nodig voor de mensen om ze mee te krijgen. Maar Ja, maar het is een beetje alles of niks stijl, dat is wel. Hè? Als het gaat, dan gaat het als een trein. Maar als het niet gaat, dan zijn het hele lange 20 minuten. Het nadeel is van een typetje. In een typetje zit je gevangen. Hè? Want op het moment dat je een typetje doet en mensen pakken het typetje niet, om wat voor reden dan ook, dan kun je er niet uitstappen. Nee. Kijk, en ik zie jou ook wel typetjes doen. Of je nou de frietenbakker bent, of de kleine fokker, of whatever. Ja. Maar het is toch wel Barry, hè? Het is toch wel het is wel Barry. Ja. Je kunt daar makkelijker een zijsprongetje maken, denk ik. In de beginjaren, toen begonnen, in 1994, zeg maar. Toen had ik er wel heel sterk een typetje, zeg maar. Zo. Helemaal erin kruipen, zo. Ja. En toen ben ik dus een paar keer goed op mijn bek gegaan, buiten Hezen dan, zeg maar. Want in Hezen ging het allemaal goed. Het was allemaal weg, de hele tent lag in scheur. Maar op andere plekken ging het ooit helemaal niet. Ik denk, maar dat gaan we zo niet meer doen. Ik moet iets anders verzinnen. Want, en toen heb ik denk ik meer los gaan laten op dat moment. Hè? Want het is zo door de jaren heen kijk, doe dat al 30 jaar. Hè? Ruim 33, hè? Weet je dat goed? Nee, 30 jaar. Nee, 29, je wordt bijna 60. 94 was mijn eerste buurt. We zijn in 93 begonnen, zeg maar. 94 was het eerste carnavalsjaar. Dat is een vorige eeuw, hè? Ja, dat is niet te bevatten. Dat is niet te geloven. Had ze toen nog humor en zo? Ja. Alleen ik. Maar ja. En toen begon ik dan mee. Maar toen heb ik het wel losgelaten. En toen ben ik er een andere invulling aan gegeven. En nu op dit moment... Ik heb bijvoorbeeld nou mijn laatste buurt... Harry van den Overkant, Fanny en Neffen. Gewoon... Dan heb ik eigenlijk weer... Ik probeer altijd een uitdaging van mijn eigen te hebben als ik een buurt maak ook, hè. Dus ik heb bijvoorbeeld Willem-Alexander, is voor mij de eerste keer dat ik een bekende Nederlander, zeg maar, is hij bekend? Ja. Ik ken hem. Bekend, hè? Ja, kijk het nieuws niet. Ja, die van Maxima, dat weet ik. Die van Maxima, ja. Dat kijk je wel. Dus ik denk dat wel ook eens een keer doen. Ik een bekende Nederlander pak, ik ga hem niet nadoen letterlijk, maar ik pak wel de figuur die iedereen al kent. En daar ga ik dan geintjes mee bedenken, hè. En ik had altijd wel... er zijn er heel veel opa's geweest bijvoorbeeld, heel veel opa's. En ik denk, ik wil ook een keer een oud manneke spelen, maar ik geef er mijn eigen jus aan. Hè? Want ik vind, het is niet zo, als je een buurt ooit gedaan is, een buurt is nooit niet al gedaan, dus die is jou gedaan, op jouw manier. Ja. Maar jij kunt hetzelfde typetje, ik kan ook als Jezus komen, snap je, bijvoorbeeld, of wel dan ook. Maar dat doe ik het op mijn manier. Doe dat eens, volgend jaar. Dat lijkt me wel eigenlijk, ik ben wel benieuwd wat hij ervan maakt. Maar het gaat altijd wel, je kunt het op alle manieren doen. Hè? Dus ik vond het wel interessant. En ik heb dat nu voor afgelopen jaar heb ik echt iets gepakt. Een naam heb ik het nooit niet gedaan. Gewoon een naam waar ik eigenlijk alle kanten mee uit kan. Ja. Dus ik hoef het niet als bakker bij. Of maar ik hoor je naar het type, begin je dan normaal bij het typetje. Als je zegt, dit is het type en je gaat denken, hoe is dat typetje? En ga je daarna tekst erbij verzinnen? Of begin je met tekst en bouw je daar het type omheen? Ik begin met een idee waar we zo over kan drijven, zeg maar. Hè? Maar dat kan vanuit een zinnetje. Hè? Ik zie op tv, of zie je al wandelend, hoor ik iets, denk ik aan iets. Komt er iets tevoorschijn. Ja. Maar ik bedoel, het is niet zozeer dat je het type gaat uitdiepen. Hè? Van, de oude van Deursen, daar ga ik heel oud spelen. En als ik dan oud speel, kan ik daar wat dingen bij... dan ga ik denk, ik vind een uitdaging om een oude manneke neer te zetten, op mijn manier. Al is die al 26 keer gedaan. Hè? Dan begin ik inderdaad gewoon van, ik heb een oude manneke. En daar ga ik een voorstelling voor geven, want ik wil echt oud spelen ook, hè, dat je echt bestaat. Hè? Ja. Dan, in dat geval, hè. Nou, helemaal niet, hè. Het is een oud manneke speel ik kan. Ik zit een half uur straks zo te trillen met mijn been en te schudden en noem maar op, hè. Ik speel echt een super oud manneke. En een snotterbel. En een snotterbel erin, een sigaretje erbij en zo. En dan ga ik wel vertellen over echt het typische oud worden, wat dat voor gevolgen heeft, weet je wel. En een beetje op, het is allemaal niks, hè. Het is allemaal gekloot en dit en dat. En op een gegeven moment vind ik dan ook wel een uitdaging, heb ik al vaker in mijn buurt gedaan, dat ik ergens ga ik het kantelen, zeg maar. En dan ga ik het ook leuk vinden dat ik oud ben, hè, want dat heeft ook voordelen als het ware.
Ja, Hè, ik ga er een draai geven, 3/4 van de voorstelling, zeg maar. Hè. Dan ga ik het omdraaien. Dat hij veel leuker is dan jong zelfs waren. Hè? Ja. En op die manier waar ik er lol mee beleefd, het feit dat ik dingen kan doen omdat ik juist oud ben. Hè? Dat ik ergens ga draaien. En dat vind ik interessant. Maar het begint dus met brainstormen dan. Waar is er allemaal typische oudere dingen? En waar is dan met een bejaardenhuis terecht te komen? En schrijf je dat alleen of heb je hulp? Doe je dat? Ik schrijf meer dan alleen, maar ik doe ook wel heel veel dingen samen met Hans Verbaarschot. Oh, ja. Hans, hè, wij Toppertje. Hans en ik. Ja, dat is echt goed. Hans en ik, Hans is natuurlijk helemaal bezeten, moet ik zeggen. Bezopen, nee, drinkt altijd water. Maar wij zijn Vroeger bezeten dronk van... zei hij, en dan op een gegeven moment een paar keer misgaan, is hij helemaal alcoholvrij Ja, maar hij is geworden. helemaal wat. Ja, Radler 2.0, dat Hij kan zei, net. dat doe mij maar een bui water, zegt hij dan. Hè, En dan is het water en dan zitten we met z'n tweeën bij de computer, zeg maar, en dan te tikken. En ik tik en hij lult wat en ik lul wat. Maar het begint wel met brainstormen rondom dat dingen. Ja. En dan bedenkt hij weer eens wat, dan naar een telefoon weer. En dan, of hij mailt wat, appt wat, noem maar op. Maar dat doen we ook wel samen dan. Maar de opzet, het idee komt wel van mij af, zeg maar, hoe ik dan begin. Hè? Ja. En ik hou zelf regie, als het ware. En hij mag ook allemaal input geven en ik ook. En het is super leuk om te doen met z'n tweeën al. Hè? Want we liggen al helemaal een scheur van het lachen. Gewoon al, als je er zomaar bezig bent en je groep is zwaar, en denk je dan, ja, dan gebeurt altijd iets. Hè? Maar heb jij dat, want ja, ik doe het grotendeels zelf. Ik heb dan al een groepje waar we dan ook af en toe met elkaar klankborden. Maar de eerste keer ga je het toch een keer thuis doen. En dan zit je vrouw op de bank of zo. Je zit dan tegenover je. Ja. Heb jij dat? Daar ben ik mee gestopt. Dat wou natuurlijk niet meer. En dan zit je vrouw zitten kijken en dan doe je je verhaal. Ja. En dan komt er geen enkele Ja. kan niks zien aan haar gezicht. Nee. Oké. Nee, maar ja, volgens mij werkt dat zo ook niet. Ik geloof er niet in. Ik doe dat nooit. Maar dat doe je nooit thuis? Nee, nooit. Nee. Ja. Nee, dat moet Nee. misschien ook niet meer doen. Nee. Nee, mee stoppen. Maar als Volgens mij is dat niet de manier. als mijn vrouw lacht, dan weet ik wel... Die moet eruit. Die moet eruit. Ja, die moet er zeker in. En maar mijn vrouw die kijkt wat meer artistiek en die heeft natuurlijk ook een beetje toneelachtergrond. Oh, Dus oké, zij regisseert er wel een beetje van, ga daar een beetje omlaag omhoog of stilte. Ja. Maar daar komt weinig respons van. Ik kan maar nooit... die zit natuurlijk die zit echt te observeren dan. Ja, Die ja. kijkt van wat we jou kan helpen met... Maar ik niet iedereen het Dat grappig, hè? Mijn vriendin vindt het verschrikkelijk. Die kan er gewoon niet om lachen. Die vindt spontaniteit. Als er wat misgaat of zo, vindt het fantastisch. Als Ja. het met het publiek wordt gedaan, vindt het fantastisch. Maar Ja. niet meer gewoon een voorkoud verhaal. Nee, kan me voorstellen. Ja. En ik oefen thuis niet. Hè. Ik bedoel, ik oefen wel dat ik de tekst in mijn kop heb. En dat vind ik wel belangrijk. Ik moet wel tekst op kunnen labelen. Hè. Maar niet oefenen van, dan ga ik het precies zo Nee, vertellen. dat doe ik niet. Maar ik zie dus collega's... In de zaal moet dat gebeuren. Dat doe ik ook Ja. niet. Ik tekst en dat doe ik 2 keer van mijn vrouw. En oké, daar ga ik. Maar try-outs vind ik wel fijn. En we hebben intussen voor de kampioenschap een aantal try-outs. Dus je gaat 3-4 keer. Je hebt er ook eentje georganiseerd. Nou, dan krijg je een beetje het gevoel terug van... Doet het ook wel wat ik had bedacht. Maar ik ben ook niet... Want ik heb collega's die oefenen elk handgebaar. Ja, maar dan denk ik, ik wil wel een spontaniteit voelen... Ja. om gewoon mijn verhaal te kunnen doen. En als er een keer iets gebeurt, daar ook mee. Ja. En het is dat ik voor de kampioenschappen meedoe... dat die buurt redelijk in het thema en een typetje moet... Maar ik speel het liefst daarna, als ik gewoon hartstikke... Vrij, gewoon Vooral- lekker Ja, maar gedaan. dat is ook textueel. Sommigen zijn echt zo bezig om elk woordje. Nee, en dan denk ik van, helemaal te jongens, articuleren. toch, En dan staat er nog bij, kijk nu naar links. Links, Hè? ja. Zo is dat er ook nog bij. Je schrijft er Nee. helemaal bij. Ja, dat is bezopen. Dat moet je nooit gaan doen. Dat werkt voor mij ook niet. Nee, dat is, niet, dat is geen buurtreden. Hey, hoe gaat het gewoon Nee, verhaal? maar goed, ik snap wel dat sommige mensen misschien daar houvast aan hebben. Dat ze dan denken, oké, het staat vast, maar... Nee, Ja, maar Ja. ik denk dat dat bijna niet... Dat voelt bijna als iets oefenen waar je eigenlijk niet kunt. Ik weet niet hoe heel bedoeld, maar dat moet toch ook een beetje... Ja, als je echt alles tot een puntje gaat doen, dan word je toch een robot die dat probeert... Nou ja, kijk, ik heb natuurlijk ook toneel gespeeld. En bij toneel, het ligt een beetje aan je welke tegenspelers je hebt. Maar je hebt ook tegenspelers die hebben wat meer moeite met tekst en spel. Dus die wachten al, als je dan een zinnetje... Die wachten dan altijd... Dat Tot het het laatste laatste woordje gezegd is. En als je dan die zin van, en dat komt dan niet. En dan hoor je, ja, maar je had dat niet gezegd. Weet je, dus en met toneel was ik er ook nooit zo van. Om dan precies die... gaan. Elkaar verrassen. En zo. Maar dat is Je moet moeilijk. elkaar verrassen. Als gaat dat fout, het publiek vindt dat geweldig. Ja. Vorige week was er met Frans Bevers ook nog zo mooi. Die kwam over ons toos. Ik noem maar even zo als een vrouw in het verhaal, ons toos. En op een gegeven moment zei hij een keer ons Mieke. Hè? Dat is zijn vrouw. Hè? Dus met het publiek, die voelde wel aan. Hij verspreekt zichzelf, want op die vrouw echt met zijn echte naam, weet je wel.
Dus heel dat publiek ligt in een scheur op dat moment. Dus laat die dingen gewoon gebeuren. Ja. En dat het niet zo, dan heb ik toch een smiekje gezegd, een plat van toos, ik noem maar wat. Hè. Dus mensen houden ervan. Tegen maar gewoon fout gaan. Maar allemaal... Nee, maar je moet dan wel die ervaring hebben en je moet die vrijheid voelen op de bühne. Ik zie ook buurtrainers die voelen die vrijheid niet. En daar zie je waarschijnlijk ook aan dat het wat... Ja, maar ook al heb je die vrijheid, soms voel ik die vrijheid wel, maar ik heb ook soms, dan voel je aan alles, dit gaat hem niet worden vandaag. Dan voel je gewoon, en dan staat er, en dan kun je wel eens heel hard zeggen van, ik ga langs de ton staan en ik ga ze even aanpakken. Maar stiekem ben je dan toch zoiets van, spullen pakken en wegwezen. Nee, als het een keer niet loopt, kan altijd, dan is het heel moeilijk om, als je na 2, 3 grappen, 4 grappen het publiek niet krijgt, dan is het heel moeilijk om ze nog wel mee te krijgen, denk ik. Maar wat ik mezelf wat ik geleerd heb in al die jaren, denk ik, wat voor mij belangrijk is en bij mij heel goed werkt, dat is, en dat is iemand die mij beter kent, die weet ik wel, wat ik nu wil zeggen, ik wens nooit iemand succes als je het wilt. Nooit. Veel plezier, hè? Was het. Veel plezier. Ja. En tijd spelen, we doen toneel spelen en dan moet je ook spelen. Hè? Dus, en succes wensen, dat vind ik leuk als je een tandarts moet, en of versterkt ook nog eens moet. Maar het gaat er niet om dat je succes hebt, het gaat erom dat je lol hebt. En als je lol hebt, dan gaat het allemaal net wat makkelijker ook. Hè? Dan werkt als WD-40, zullen we zeggen. Dat is smeerolie. Maar succes wensen, dat is echt zo van... Oei, als ik geen succes heb, dan word ik er op afgerekend dat ik hier terug ben. Nee, je moet gewoon plezier hebben in wat je doet. En dan komt het succes vanzelf wel. Ja, ik denk ook als je moet succes is allemaal niet interessant. Hè? Ik denk ook als je zelf plezier hebt op het podium... Ja. Ik breng je dat plezier over op de mensen. Plezier. Mensen vinden precies. Als jij zenuwachtig op het podium staat, gaan mensen ook achteruit denken, gaat dat wel goed komen? En dat mooi. Terwijl als iemand ziet die lol heeft en vol zelfvertrouwen daar staat, en dat de mensen, lekker, laat maar eens komen, leuk. Ja. Ik denk dat dan ook het publiek wel een publiek geeft. Ja. En als je dat succes, dat is ook zoiets van, dan moet ik dat verhaaltje goed vertellen, want als ik nu geen succes heb en... Nee, plezier. Gewoon het lol en wat je doet. En Kom je nou mee? Ja. Kom je nou mee? Dat is het allerbelangrijkste. Hè? En pak voor Pierre Knoop dan. Die heeft al plezier gehad. Die stond daar. Ja. En die had plezier, omdat hij de zaak zat te fucken. Hij zat gewoon zijn verhaal te vertellen. En hij had hem op lol ondertussen. Zat hij te grinniken zo achter zijn gezicht. Zo van wat hij te vertellen had. Maar kijk, ik doe dat als hobby. Het is jouw werk. Ik bedoel, ik ga best met veel plezier naar mijn werk. Maar er zijn ook wel eens dagen waarbij ik denk van het moet. Hè? Het moet, hè? Heb jij dat? Ik heb in de regel niet. Hè? Ja, je moet dat nu natuurlijk zeggen. Ja. Ik kom op televisie. Wil je een boek in 06? Ik heb altijd wel voor me gehouden, ik moet er gewoon plezier in blijven, anders kan ik het ook niet zo, dat idee. Hè? Ja. En wat ik straks vertel, in het begin zat ik ook echt wel vast in dat verhaaltje. En dan ging ik dat verhaaltje vertellen. En stel mij voor, heb ik nou lol gehad? Hè? Nee. Ik had dat verhaaltje te vertellen. Ja. Maar als ik lol heb, dan gebeuren gewoon dingen die op dat moment gebeuren. En ik weet niet, dat is ook interessant, want dan weet ik niet precies wat ik kan gaan vertellen, wat ik ga doen, wat er gaat gebeuren. Daar is veel meer lol van. Is er iets wat grappigs gebeurt, dan kunnen we zelf ook bescheuren met lachen. En dat laat ik gebeuren. Dan laat het maar, alles mag gebeuren voor mijn part. Dus, ik denk dat je daar heel waakzaam moet zijn, dat je daar lol blijft houden erin. Ja. Hoe dan ook. En het is niet altijd even leuk. Ja. En dan stel ik, hoe vaak, buurtreders ook, of bij ons ook, maakt niet uit, dat je dan hoort van, shit, ik ben dat vergeten te vertellen. Heel vaak. Hoe vaak? Dat vind ik de bal, hebben ze heel tent afgebroken, maar dan is toch één ding vergeten te vertellen. Shit, god, ik ben vergeten dat te vertellen. Was het dan nog leuker geweest dan? Of dat maakt ook niet uit. Het publiek weet het niet wat jij vergeten te vertellen. En dat boeit er geen meter. En dan gaan wij een beetje moeilijk zitten maken. Hoe wij je verontschuldigen dat je iets vergeten bent te vertellen. Ik heb het zelf ook niet. Nee, maar mijn vader die gaat altijd mee. Hè. Ja, die weet het natuurlijk. Die weet precies. De pap gaat mee. De pap gaat mee. Overal mee. Ja, en soms gaat het ook wel iets anders. Hè. En het publiek en een grapje of iets anders. Ja. Maar als ik heb natuurlijk wel mijn vaste facetten in het verhaal. En als ik daar iets van vergeet of niet gedaan heb, om welke reden ook, dan kom ik, nee, dat niet. Maar ik heb boosje, jongens. Het is wel grappig. En dan ben ik nog niet de deur achter het poort. Je bent al dat grapje vergeten. Maar goed, hij heeft nooit commentaar. Op de een of andere manier dat.
ben dat vergeten. Nee, maar dat moet gewoon gebeuren. Maar Er moeten gewoon dingen fout gaan. Nee, maar goed. Ja, ik heb dat zelf ook niet. Dat Relaxed. ik denk van, stukje. Doe het, ja. Ja. Ik denk belangrijk dat gewoon Maar relaxed. daar heb je ervaring van nodig, Barry. Ja, dat heb ik ook moeten En leren. lef. Ja. Een lef. En ik heb het ook moeten leren. Normaal, ik heb gisteren ook, in het begin wist ik ook heel veel dingen niet. Die ik nu wel weet, hè. Door al die jaren heen. En ik heb nieuwe dingen proberen. Nieuwe wegen zoeken. En dan ga ik dingen leren. En dan weet ik van, nou, dit doe ik nooit meer. En dit vind ik leuk. En dit wil ik nog leren. Dit wil ik nog Wat doe je nooit gedaan meer? Wat doe je eerst? Je zegt nooit meer? Nou, zo'n typetje helemaal erin klimmen zo. Dat ik niet uit kan bijvoorbeeld. Hè. Dat ga ik niet doen. Nee? Nee. Oh. Nee. Dat ga ik niet meer doen. Nee. Leuk, klinkt wat ik leuk vind. Moet je zo over nadenken. Zo. Nee, maar goed, dat kan voor anderen wel heel leuk zijn. Hè, Ja, bijvoorbeeld. Maar het ligt er allemaal niet. En ik vind het normaal, het moet gek zijn. Ik heb het ook als vrouw gespeeld bijvoorbeeld. Hè. De midlife crisis van onze Harry zit in de midlife crisis. Hè. En waar ik in ieder geval voor mezelf al wist, ik ga vrouw spelen, maar ik wil ook een keer een vrouw spelen, maar niet om die vrouw te spelen. Nee. Er moet wel iets aan meer aan vasthangen, snap je? Ik vind het niet interessant van ik kleed mijn vrouw, een paar borsten veel niet. ik wil over een pump slopen, dan ga ik vrouw spelen. Hè? Dat vind ik niet interessant. Dat is totaal voor mij geen uitdaging. Nee. Er moet iets zijn. En aan mij was op dat moment de uitdaging, omdat wij altijd allemaal mannen zijn die daar op het podium staan en in het buiten gebeuren. En dan wordt de vrouw en de schoonmoeder en maar op die wordt wat verdrietig gehouden in onze verhalen. Hè? Die moeten er wel eens aan geloven. Ja. Ik had zoiets van, ik wil gewoon vrouwen spelen, die in dit geval de mannen in de zaal, mijn eigen soortgenoten, gewoon bij de enkels afzaagt, als het ware. Hè? Ja, Gewoon, dat is voor mij de uitdaging. Nou, de midlife crisis was dan wel een idee erachter natuurlijk. Hè? Dus de midlife van ons en Harry. En ik ga gewoon die mannen af zitten zeiken, wat hij allemaal uitspookt met zijn verrekte midlife. En Maar dat was dus lollen geen hebben. typetje, dat was gewoon jezelf dan, hè? Ja, maar ik bleef ook ik was gewoon een vrouw zonder borsten, zullen we maar zeggen. Ja, ik had gewoon een jurk aan, dat wel, en een pruik op. Ja, maar zie je tegenwoordig meer, hè? En mijn lippenstift zo, de Dat lippenstift wil niks meer gewoon zeggen tegenwoordig. om de vierkant eromheen. Ja, dat mag misschien al niet meer nou. Nee. Dat is lastig, hè? En in ieder geval, dat had ik dan zo gedaan. En ik had ook mijn eigen dialect, mijn eigen stem ook. Hè. Ik ging niet als vrouw vertellen, niet echt, maar een beetje wel een houdingskanaal nemen, zo. Een beetje tetteren zo, hè. En dat vond ik dan wel leuk. Maar bij mij moet er altijd wel een reden hebben waarom dat je iets wilt doen. Een soort noodzaak, was het dan heet in een vakjargon. Waarom dat je niet alleen daar staat om... Nee, maar ik vond Ik ben een vrouw. hier in Ik Limburg ga had je je- vrouwengrappen vertellen. Had je Ger Franke en hij deed de Schuttenkönigin. Ja. Dat was ook fantastisch. Hij deed niet om die vrouw te spelen, maar hij pakte Ja. dat thema, Ja. Schutterskoningin. En ja, dat heeft voor mij ook perfect vertolkt. Ja, een beetje ja. hetzelfde. Dat is leuk. Dat was geweldig Ja. ook, ja. Super. Ja, ik zelf, wat ik eigenlijk het liefste doe, maar dat kan bijna, ik schuur het liefst een beetje tegen dingen aan. Ja. Een beetje net tegen het randje Ja, ik aan. merk het, want... Ja. Maar dat was natuurlijk, toen ik met die Buut en Passie als Jezus begon, was het natuurlijk heel erg, ondanks dat ik toch wel netjes bleef. Maar dat kan eigenlijk, in Limburg kan dat niet. Het buitenpodium is eigenlijk niet geëikt voor om dat tegenaan te schuren. Nee. Tenminste niet voor ons. Maar ik wil het wel, en ik hoor jou zeggen uitdagingen. Ik denk toch, moet ik daar als ik de volgende keer gaan nadenken, kan ik toch nog weer eens iets maken wat een beetje schuurt. En Ja. Ik vind wel, dat moet kunnen. Ik vind sowieso, het moet spannend blijven, het moet prikkelen, er moet wat gebeuren. En op wat voor manier dan ook. Hè. Het kan van alles zijn. Maar je pakt wel vaak een bestaand figuur, of ja, Jezus, ja, gaan we er even uit dat hij helemaal bestaand is, en daar toch een variant van Ja, en maken. wat, hè? ja, de andere Hans- serieus, Hans zullen we Klok, zeggen, Hans Klok. Ja, nee, maar die heb ik gekozen allemaal voor de herkenbaarheid. Hè. En toevallig Ja, hadden ze alle drie hadden lang haar. En ik had nu bedacht van ja, als ik de type doe met lang haar, dan kom ik in de finale. Hè. Dan zijn we toch erin. Dat is een beetje zoals, weet je, Hercules of Samson. Nee, maar zo'n bestaand type, dat gaf me houvast voor het verhaal. Weet je, bij een Jezus, daar is een bijbelverhaal bij, daar kun je van alles ophalen. Bij Rieu, daar kun je van alles ophalen. Hij heeft van alles facetten, dus dat gaf mij wat meer handvaten om het verhaal te maken. Dat vond ik wel makkelijk. En de herkenbaarheid bij het publiek, ja, van kijk, komt hij aan, dan kun je al, dat is Jezus, dat is André Rieu. En nu Hans Klok, dus het waren wel heel herkenbare types, ja. Ja. Maar eigenlijk mijn nieuwe thema waar ik over wil ik daar wel van afstappen. Hè. En dan Ja? iets meer gaan schuren. Schuren. En volledig een typetje. Hè? En volledig in een typetje. Nee, ja, uiteindelijk het is wel handig om een type te zijn, zeg maar. Of een thema te hebben.
Maar ik wil gewoon als mijzelf spelen. Gewoon, dit ben ik. En of ik nou wat Barry, of die frietenbakker is, of de schilder, of whatever. Hij speelt dat als Barry. Ja. En dat wil ik eigenlijk in principe ook. Maar ik heb dan bijvoorbeeld met die laatste buurt dan, naar een van de overkant van die neffen, heb ik bewust gekozen echt van een stand-up comedy. Dat is echt een bewuste keuze geweest. Hè? Gewoon, ik ga toevallig naar zaterdag, moet ik een berg optreden bij een van de diner. En dan ga ik hetzelfde verhaal gewoon zo vertellen. Hè? Gewoon zonder te verkleden, zonder iets. Hè? En ik vertel gewoon hetzelfde verhaal waarschijnlijk. Ongeveer, bijna hetzelfde verhaal. Wat is het verschil voor jou tussen stand-up comedy en een buurt? Nou, ik kan bepaalde... kijk, als ik als frietboer sta, dan moet dat voor mij wel dan moet ik zich afspelen in die friettent. Ja. Als frietboer moet ik dingen hebben. Hè? Ja, ja. Als ik schilder ben, dan ben ik iets meer... Ik ben schilder bij iemand. Een schilderen, iets aan doen, behangen, schilderen, noem maar op. Ik heb allemaal grappen over het schilderen en dat soort dingen. Wat ik zeg maar doe, wat ik nu vertel, kan ik alle kanten mee uit. Het is zelfs zo, ik begon dit verhaal te schrijven in coronatijd. Ik had heel veel corona-grapjes gerelateerd eraan. En dat was een beetje mijn kapstok. Hè? Maar ik ga het geen corona-but noemen. Want daar is corona voorbij en dan kan je niks mee. Dat is ook een collega van mij, Rien van Genuchten, die heeft ook ervaren. Die had echt COVID-but, zeg maar, hè? Letterlijk. COVID-but. COVID heet het dan ook. Ja. En die merkt op een gegeven moment van, COVID is voorbij niemand lacht meer, weet je wel. Dus ik had zoiets van, ik maak gewoon... op dat moment was dat actueel natuurlijk. Hè? Als we konden spelen, of net toen het begon vorig jaar, zeg maar zeggen, toen net van de week van carnaval dat we losgingen. Toen kon ik dat perfect aansluiten. Hè? Het was voorbij en wat heb ik allemaal meegemaakt. Even terugkijken op die 2 jaar die we gehad hebben. Maar nu bijvoorbeeld ben ik weer ruim een jaar verder. En ik heb bijvoorbeeld bij de Zuidelijke kampioenschappen, moest ik die buurt gaan spelen. Maar ik denk, ik ga die buurt zo niet spelen, want er zitten dingen in die ik nou niet meer ga vertellen. Dat is niet meer geloofwaardig, snap je? Dat is te lang geleden. En wat moet je even nadenken? Mondkapjes of zo, noem maar wat. Denk, dat ga ik niet doen. Ik ga daar gewoon een andere draai in geven. Maar ja, van de overkant kan alle kanten weer uit. Wat ik ook vertel, weet je wel. Dus ik heb er op een gegeven moment van gemaakt. Op dat moment, gewoon een week van tevoren, heb ik het een beetje omgegooid. En toen heb ik ervan gemaakt, waar gaat de tijd toch snel? Wat ik allemaal toch mee heb gemaakt en mee gaan maken. Dus ik had het verhaal, grapjes over de tijd snel gaat. Ja. En er kwamen wel elementen uit voort. Ik zei, het is van deze week, deze maand is gewoon 3 jaar geleden dat corona begon. Ik zie het nog gebeuren. Dan een vrouw binnenkwam met een vrachtwagen vol wc-papier. En dan had ik daar wel grappen over, die er toen ook aan had zitten. Maar ik had ook het verhaal op een gegeven moment, geleidelijk aan kwam ik op het feit dat ik dit jaar 35 jaar getrouwd ben. Zo, hè? Dat klopt ongeveer. En daar vertel ik daar ook over. En die grappen zaten er eigenlijk ook al in, maar ik heb gewoon de kapstok een beetje aangepast. En dan kon ik diezelfde grappen gewoon aanhangen, snap je? Ja, dat is wel een voordeel, je kan alle kanten op. Ik word dus dit jaar 60 of volgende maand dan. Hè? En ik heb in dat verhaal, van die COVID had ik dat verhaal, dat ik denk, zeg maar, dat ik gewoon coronabestendig ben, omdat ik in 1963 geboren ben. Is ook zo, hè? En dat was een hele strenge winter. Alle steden tochten wel. Hè? Dus ik kon alles corona, dat raakte mij niet. Ik was gewoon grappig erover. Dus nu ben ik gewoon, ik word dit jaar 60. God, ik weet dat ik geboren ben, wie zeg ik, zit er wel. En ik ben van 1963. En dan vertel ik hetzelfde verhaal. Hetzelfde grappen, gewoon. Hè? Maar ik kan het in een andere kapstok. En dan loopt hij weer. En dus dat is voor mij ook alweer een compleet nieuw ding. En dat vind ik wel erg leuk om op die manier met te spelen weer. Hè? Gewoon oké, ik vertel die grapjes, maar ik kan het een andere kapstok en huppakee, gaan met banaan. En de mensen vinden het geweldig. En dat vind ik dan ook wel heel... Dit jaar, dat heb ik ook nooit eerder meegemaakt. Hè? Want normaal zei ik, dan zit ik als konijnen, voor heb ik alleen maar over konijnen. Ja. Allemaal die konijnen hebben allemaal een naam en daar vertel ik dan verhaaltjes over. En die Nouwen van Deurzen is dan echt allerlei oude mensen dingen. Dat kan ik niet zeggen, het is stand-up, weet je wel. Nee. Ik heb ook een jarige Job gehad. Alleen maar grapjes over verjaardag, jarig zijn. Maar die kan ik wel, die kan ik wel, op een iets andere manier dan, hè, die speel ik dan voor komen met shocken, kan ik die grappen wel gewoon als stand-up comedian vertellen. Ja. Die kan ik wel, heel veel grappen die erin is niet alles, maar heel veel grappen kan ik er wel zo vertellen, ja. Maar jij blijft dus continu bij elke dag je teksten nadenken, vallen je dingen? Ja, nou, niet alle dagen. Nee, maar wij spreken. Ik ben over dingen nadenken. Maar ik nogmaals, dat heb ik nou ook al. Ik moet iets nieuws hebben komend jaar. Hoezo? Ik moet iets nieuws hebben? Ik wil wat nieuws hebben. Ja, vakman, hè? Moet geld hebben. Ja, niet eten. Ja, geen inkomen, hè. Dus ik wil wat nieuws hebben. Maar ik zoek dan wel
ik ga niet zeggen van ik doe een ander pak en ik ga dezelfde grappen vertellen. Nee. Min of meer, zo snap je. Maar weet je er iets? Nee, ik heb er niks. Maar vind je, Maar het ik schrijven, ben vind iets je, te schrijven, zoeken. vind je het schrijven eigenlijk leuk? Schrijven kan ik wel leuk vinden, ja. Dat vind ik dus echt... als ik eenmaal wat heb en kan gaan optreden, vind ik fantastisch. Maar gewoon het schrijven. Ik schreef weer dat samen met Bjorn Smits in een groepje, zeg maar. En Bjorn die komt de eerste keer, hè, de Berg komt dan de eerste keer bij de vergadering. En dan, ik heb al eens thuis wel nagedacht. En dan komt een mapje van zo'n 7 en die begint die eigenlijk al... Ja, er zit dus een verhaal en alles zit er al in, zeg maar. En ik kom dan, ik heb hier 3 moppen en een idee voor een thema. En 2 van die 3 moppen vinden ze niet leuk en die andere vinden ze te vuilig. Dus ik heb dan eigenlijk nog niks, zeg maar. Ja, ik heb dat ook. En ik zit dan in een groepje met Maurice Timmermans, Erik Rijk en Michael Zonnemans. En het mooie is altijd, die komen dan een paar maanden bij elkaar en dan doet iedereen zijn ding. En iedereen heeft wat teksten en dan zit ik, ik weet wat ik ga doen. Ik ga... Hans Wekker, Hans Klop. Ja, maar tekst dan. Ja, ik denk dat ik dit doe, maar ik weet het nog niet. En dan komen die datums daarop aan. Hè. Dat wordt steeds korter. Ja, nee man, de achtervolgende maand is het al. Ik kan het nu wel op papier zetten. Hè. Ja, weet je, ik heb dus echt die deadline. Jij vroeg mij toen over die try-out. Ja. Toen zei ik, plan maar eens in dan. Dan heb ik in ieder geval die stok dat ik iets moet. En dan is voor mij, een try-out, dan mag het nog, maar dan heb ik eigenlijk dan 3 weken van tevoren ga ik alles op papier uitschrijven. En dan... Gouden try-out, hè? Want die try-out 2 keer gedaan. De eerste keer Helga meegedaan, wel kampioen. De tweede keer jij. Dus ik weet niet wie er volgend jaar in onze try-out gaat staan. Kampioen zit er... Nee, ik zou wel op try-out gaan ik vind het schrijven ook... Ik speel bij mij wel in mijn hoofd. En ik noteer wel eens wat zo met mijn telefoon of... Maar het is niet zo dat ik inderdaad... bij mij leeft, als ik iets heb, dan heb ik wel... Ik hou van gewoon, zonder dat iemand me stoort, met muziek in mijn oren, gewoon hier een rondje te lopen. Gewoon even door de stad, een rondje lopen en terug. En dan ga je een beetje fantaseren, dan de buurt goed gaat. Dat is dan natuurlijk een fijn gevoel. En dan ga je zo je buurt een beetje doen en waar ze op gaan lachen. En dan kom ik soms op die idee, verrekt, dan doe ik het even inappen en dan wordt dat waar. Ik moet wel wat hebben. Ik heb zo vaak gehad, dan zeg je gewoon, dan heb je een thema, je hebt 5 grappen en dan ga ik gewoon naar papier kijken en dan... met de pen. We hebben het ook een keer bij jou zo'n schrijfoefening. Je hebt die clinic, daar hebben we het laatst over gehad. En ga maar gewoon schrijven. Dat was dus een oefening. Wat je gewoon, schrijf maar iets. Je moet gewoon schrijven. Je moet niet zitten wachten. Er komt niks op papier als je zit te wachten. Hè. Daar ben ik achter gekomen. Ik werd gewoon zenuwachtig, misselijk, spul aan de kant gegooid. En er zijn oefeningen voor, hè. Ik heb een schrijverscursus en zo gedaan in het verleden, van die dingen. En... ik geef bijvoorbeeld dan een oefening, hè, dat wordt met een masterclass in clinic ooit gedaan. En dan moest je zeg maar een handeling hebben, een locatie. Hè, dan mag de groep invullen. Hè. Groep 5, ik wil voor je groep, doe maar een locatie. Hè. Bejaardenhuis. Een bejaardenhuis, hè. Het kan van alles zijn, crematorium, ballenbak, kan ook, het maakt niet uit. Hè. En wat zei ik net, een handeling, hè, een handeling doen. Hè. Schilderen van mijn part, maakt niet uit. En een huishoudelijk voorwerp bijvoorbeeld. Hè? Of een keukenvoorwerp, maakt niet uit. Hè? Een voorwerp is nou een schop of een staafmixer, het boeit allemaal niet. Nou, dan zijn er 3 dingen. En je hebt een wit vel en je hebt een pen. En je hebt die 3 dingen, begin maar gewoon te schrijven. En dat heet dan automatisch schrijven. Dat is een oefening. En dan ga je maar 5 minuten schrijven, maar dat komt gegarandeerd iets op papier. Je zit dan niet te kijken zo van, je gaat gewoon schrijven. Er was eens, zullen we zeggen. Hè? En hang je daar niet snel vol van, ik liep bejaardenhuis in, ik pakte een rode verf, ik begon te verven. En dan? Maar toch gaat er iets komen. Gegarandeerd, hè? Ik heb dat wel met een groep toen ook zo gedaan, wel meerdere keren zo. En dan, iedereen, die heeft er gewoon na 10 minuten heeft hij gewoon een alinea staan, of een halve pagina. Als je automatisch schrijft, dan ga je dus niet bedenken. Je schrijft gewoon, het hoeft niet goed te zijn, het is altijd goed. Snap je? Het hoeft niet perfect, het is altijd goed, laat ik zo zeggen. Maar er komt iets te staan. En soms kun je er iets mee, en soms ook misschien niks. Of er zit er iets in dat je denkt, hè? Maar misschien is het interessant om te vertellen. Ik heb met de organisatie van de Limburgse Beauty Cup, heb ik Barry Knaap ook gevraagd. Ik ben jaren geleden bij hem geweest op een beautyclinic. Of hij dat een keer in Limburg gaat doen. Dus wij gaan met de Limburgse Beauty Cup. We zijn nog naar een datum aan het kijken. Barry heeft gezegd, we moeten ook even kijken wanneer hij kan. Dus
gaan we een Limburgse butenkliniek doen door Barry Knapen. Dus datum is niet bekend. Als het weten kan jij dat misschien in je podcast ook nog laten Ja, zeker. weten. Ja, zeker. Hij is nu nieuwsgierig voor niks hier, dus die kunnen we wel een beetje uitvragen. Voor niks toch, of niet? Ja. Oh, ik dacht dat ik wel wat kreeg. Nee, maar even Limburgers. Dus, Hè? maar dat is wel hartstikke leuk voor de doorgewinterde butenrenner, maar ook voor mensen die nieuw zijn. Ik ben daar jaren geleden geweest. Ik toch al 6, 7 jaar, misschien 8 jaar geleden. Ja, even geleden. Maar het was hartstikke leuk. Barry vertelt een beetje over de verschillende soorten grappen. Je vertelt een beetje uit je eigen ervaring. En we deden dat soort oefeningen, wat schrijfoefeningen, wat expressieoefeningen. Dus ja, dat willen we in Limburg ook een keer gaan. Ja, ik doe mee. Misschien worden ze een keer wat zo. Hè? Ja, nee, maar het was gewoon, je kunt er wat van leren, maar het was bovenal ook gewoon een hele leuke avond onder collega's, onder elkaar. Je doet natuurlijk veel met Hans. Ik trek ook veel op mijn handen. Super aardig kerel en help ook echt ontzettend veel met tekst. Ik ga ervan uit dat er wel een beetje dezelfde elementen natuurlijk ook in zitten. Niet zozeer met schrijven, dan wat minder. Tenminste, daar doe ik wel eens mee samen. Maar zijn manier van werken, dat is wel fijn. En ik vond met name fijn dat je wel meer vanuit toch het spel gaat denken. En ik denk dat we Limburg vaak heel veel zit om woordjes omdraaien en eindeloos aan teksten Ja, maar toch, als je in Limburg kijkt, in Limburg heb je natuurlijk Wiel Mulders die heel veel butenrenners helpt. En Wiel Mulders werkt ook altijd vanuit het spel, uit het typetje. Oké, wat is dat voor een typetje? Een oude meneer, wat is die, wat doet die, wat heeft hij van trekjes? En hij heeft een heel ander uitgangspunt. Maar ik ga inderdaad meer uit van mijn tekst en vanuit mijn tekst. Ja. Nou, ik probeer het typen, want kijk, iedereen heeft tekst. Maar ik denk, wat je uniek kan maken, is hoe je het speelt. Dus ik probeer het toch daar heel erg op te gooien. Ja. En soms te veel. Ik krijg ook altijd in mijn juryrapport overacting, te veel gespeeld. Maar het is natuurlijk wel zo, als het wel loopt, dan zetten ze dat er niet in. Zeg maar. Dan zetten ze alleen maar in als het wat minder is, zeg maar. Ja. Maar Jimmy Carr ken je ook, of niet? Dat is die host. Die one-liner. Ja, maar die is ook... die harde grappen maken. Die alleen maar van die harde one-liner. Ken jij hem? De naam ken ik, maar ik zit voor de rest... Ja, die altijd netjes een pak. Altijd netjes een pak en heeft zo'n hele aparte lach. En die doet... echt, ik heb hem in Heren live gezien. Die doet gewoon 1,5 uur lang alleen maar one-liners. Ja? En de ene nog grover dan de andere. Ja, en denk ik... Ja, en dan zit ik daar... Ik vind het fantastisch. Maar dan denk ik, is dat nou tekst? Is dit nou een typetje? Is hij dit zelf? Ja, ik weet niet. Ik vind hem helemaal niet grappig. Nee? Ik heb nog eens te kijken en denk ja, die heeft dan één zo'n grap over malaria. Dat vind ik dan ook wel grappig. Maar ook allemaal heel hard. Ja, maar je ziet dat de humor is heel divers. Tuurlijk is dat divers, Wat ik leuk vind, hoef jij niet leuk te vinden. Nee, maar ik heb ook wel eens een paar keer gehad. En dan ik weet nog een keer dat... was in de voorronde van het Limburgs buurtkampioenschap. En iemand die deed een rijmbuurt, een buurt en rijm. En dat ging over, er was een oude opa die met pensioen was en hij hoefde niks meer te doen. En elke keer kwam dat zinnetje van, ja, maar ik ben met pensioen, ik hoef niks meer te doen. En dat stond hij voor te lezen, dat was niet eens uit de kop geoefend. Misschien een beetje. En die hele zaal werd helemaal gek. Die werd helemaal fantastisch. En ik zat met mijn schoonvader in die zaal, ik denk... Gebeurt hier? Voor mij was het Jo Klaassen. Ja, zo best kunnen. Ja, goed, niet om die wand te pakken. Ik vond er niks aan. Ik snapte er echt niet, maar die zaal vond het helemaal fantastisch. Hij had het idee, hangt hier een camera en zij hebben afgesproken met elkaar, we gaan wel lachen. En jullie twee denken van... ja, dat was het. Nee, maar het grappige, ik vond het ook heel goed. Ik vond het ook heel mooi. Je kunt je afvragen of dat voor de finale had gehaald. Heeft hij niet gehaald trouwens. Nee, maar gewoon het genre, dus de manier waarop, eigenlijk van oudsher is de buurt in Limburg ooit uit het Rijn ontstaan en zo. Ja. Was dat, wat hij deed, was heel mooi. De vraag is dan, is dat een buurt? Is dat genoeg om heel veel lachers te krijgen? Ja, en wat ik heel vaak heb, kijk, sommige buurten hebben heel erg een stijl van moppen. En omdat als je zelf schrijft, dan kei je al. Hè? Weet je, als je een buurt nu komt dat, nu komt dat, nu komt dat, nu komt dat. Dus daar lach ik sowieso niet. Ik lach er het meeste om buurten die of heel erg met de zaal bezig zijn, of echt een fantastisch verhaal hebben. Ja, Hendrik van Genijgen had die fantastische verhalen. Hans Keres, echt. En die verhalen, twee verhalen die door elkaar lopen en zo. Daar kan ik ook... Hendrik van Genijgen kan ik ook enorm van genieten. Juist omdat die verhalen... Maar ik denk ook dat zijn weer buiten in een gewone zaal. Heeft hij het moeilijker. Want je moet
verhaal van A tot Z meekrijgen. Als je het begin niet hebt meekrijgen, snap je het einde soms niet. Ja. En als je, ik noem eens een Peter Vaas, hè, dat is Ja. dan meer Ja, een moppen. Dan kunnen mensen in de bar staan en kunnen Maakt zo, niet uit, ja. bestellen wat en 2 minuten draaien ze om en dan vertellen een mopje en je kunt weer lachen. Ja. Ja. Dat Je is, kunt overal inhaken, Ja. hè? Dat maakt niet meer uit. Hè? Ja, dus maar bij een buurt à la Henry van Genije is Ja. dat heel moeilijk. Ja. Dan moet je echt de aandacht hebben. Je moet, Ja. maar dat is Dan wel wordt voor het fijn, meegenomen, vind ik het zelf verhaal, ook mooi. Ja. Ja. Dan wordt het wel beeldend en zo, al die dingen dan. Hè? Dan wordt het beeldend, hè? Heel de verhaal Ja, neem je ja, mee. En dan- ja, je moet, die Ja. moet je meenemen. Ja. Ja, ik vond het ding ook mooi met die buurpaaspas heb ik ergens nooit echt live gezien. Ik heb een video gezien, maar op video zien dat is gewoon niet te vergelijken met echt. Maar ik vond toen met die schoonmoeder vond ik zo fantastisch. Want toen die zei van ik ga schoonmoeder doen, ik dacht, Ricardo. ja, Ricardo. Ik dacht die gaat gewoon alle schoonmoedermappen pakken en dan op zijn eigen zelfsport werkt altijd. Ik denk dat we gewoon de rammen. Ik denk die heeft er zin in. En het wordt een totaal ander, wel een prachtig mooi verhaal. Ik vind het echt briljant. Ja. Nee, maar Henry kwam er volgens mij toen ook wel achter dat hij met zijn paas en zijn schoonmoeder ook nog wat, dat hij een beetje gevangen zat in het thema en het type. Dat hij heel moeilijk in een zaal kon spelen. Daarna heeft hij die wegenwacht gedaan. Ja, daar kon hij eigenlijk alle kanten mee. Daar had hij ook blokjes gemaakt van, dan ben ik daar een keer heen en daar een keer heen. Ja, maar daar heeft hij heel veel succes mee. Maar als ik heel eerlijk ben, ik vind die andere buurten van hem, die spreken mij meer aan, omdat dat juist wel dat verhaal in zit. Ja, dat kan. Hè. Ja. Dus, en ik vond die dingen dus ook heel mooi, die laatste, die maakte van hem. Maar daar wilde hij mee stoppen, begrepen. Ik had er weer een nieuw idee in zijn hoofd. En dan had hij, ik ben hier nu klaar mee. Maar ik vond het ook geweldig, een geweldige vondst, dat hij in zijn ton stond. In zijn eigen ton. Ja. Maar dat vind ik ook wel heel bijzonder. Kijk, als je de Duitse buurten kijkt, de Duitse buurtencollega's, zeg maar. Dat is net als Verkaus eigenlijk doet, alles vanuit één type. Hè? Ja, altijd elk jaar hetzelfde type spelen. En dan kan en bepaalde dingen, dat was voor in Duitsland zit ook heel veel, hè, met Blumke. Blumke. Dus die hebben gewoon 40 jaar hetzelfde pak aan gehad als het ware. Hè? Hetzelfde handschoentjes, hetzelfde Blumke en dat was het dan. Hè? En dat gaat maar door. Elk jaar. Ander verhaal, hetzelfde pak aan. Ja, zo had je in Limburg Wiel Vinken. Die heeft ook de buurtcup gewonnen, toch? Ja, eerst naar de buurtcup. En toen Verkousen, dus het blijft helemaal een kerkkraal en zo. Nee, dat heeft het ja, Wiel Vinken. Ja, maar dat is ook altijd een beetje doorgestoken kaart daar. Dat is altijd... Gierig is altijd goed, hè? Maar ik kan me nog herinneren, Wiel Vinken, toen die kwam de eerste keer bij ons in Schinnen optreden. Ik had de gala-zitting en iemand had mij getipt. Ik had hem nog nooit gezien, maar die trad ook even in Duitsland. Wiel Vinken. Ja. Ik kwam Wiel Vinken. Ja, die is niet... Ja, die is hier ook. Die is komen Maar die kwam dus volledig in het kostuum. Ja. Stropdas om, netjes gesoigneerd, wel een beetje gegrimeerd. Ja. En toen, moet je nog op? Nee, ga zo. En die ging dus gewoon zo in zijn kostuum. Ja, maar blijkbaar doet hij dus ook heel veel in Duitsland. Peter Vaas heb ik ermee gesproken. En die treedt heel veel in Duitsland op. En die doet daar gewoon niet Duits. Alleen maar deed hij toen in Duitsland. Alleen maar, eigenlijk, ja. Meer gage. Ook meer kans om op te treden. Meer reistijd. Meer reistijd. Hij maakt niet veel uit. Hij wordt op de grens. Maar ik vind ook wel... Ja, de rijm, daar zie je eigenlijk dus nooit meer. Dat vroeg al meer, volgens mij, wat ik zo begrepen heb. Heb ik ook een beetje voor onze tijd, zal maar zeggen, of voor mijn tijd. Maar het is wel heel moeilijk. Het is wel heel knap als je maar ik vind dat is toch geen humor? Als je zegt, een buurt moet humor zijn. Ja, kijk, er kan eens een keer dat je woordspeltje denkt, dat is knap verzonnen. Ja, maar ik denk ook dat het meer iets uiteindelijk is voor de Zonnebloem of bij een seniorenzitting. Van, leuke mooie voordracht. Maar als je echt... Ik heb wel een schurfthekel aan versjes op het einde van een buurt. Iedereen doet dat. En dan komt er nog... en het is zo gewoon. En dan wordt het heel verhaal nog door. Ik denk van zeg gewoon groetjes en doei. Ik vind het grappig dat je het zegt, want ik doe dat ook altijd. Maar ik doe dat eigenlijk meer maar ik zeg dat nu ook even specifiek. Doe jij... Ik heb wel eens ooit een zinnetje tegenwoordig niet meer. Nee. Ik heb dat in het verleden wel eens ooit gedaan, iets dergelijks. Maar ik doe dat om... het is de gewoonte, het kampioenschap. Iedereen eindigt met zijn riedeltje. Heb ik dat ook gedaan. Maar er zitten een paar... Het is altijd, moet je eens opletten, de Limburgse buurt heel vaak. Dan beginnen ze en dan... bakker ben ik geworden vroeger. En dan gaan ze eerst... en dan komen we woordspel en dan komt een verhaaltje. En dan op het einde zeggen ze van... Ja, en dan heb ik het brood gebakken en dan ga ik weer naartoe. En dan komt er een rijmpje en dan is het... Ik doe dat eigenlijk niet meer, volgens mij. Dus de laatste tijd sowieso helemaal niet meer. Ik weet niet hoe het af gaat lopen. Nee. Ik sluit gewoon aan. Ik wens mensen veel plezier, fijne avond en ik ga af zo, zeg maar. Zo gaat het vaak. Ja. Dus ik ben er niet meer zomaar bezig van... met een verleden heb ik denk wel dingen zo gedaan, laat ik zo zeggen. Ja, maar ik vind het juist leuk als ik zo'n Charlie hoor. En ik vind dat we ook met z'n allen... Dat wil ik me eigenlijk wel hard maken. Dat we gewoon mee moeten gaan in de tijd. Ja, absoluut.
Ook om de jeugd aan te trekken. Dat is ook daar op de podium staan. Niet dat wij dadelijk in het bejaardenhuis zitten, Frank, en er is niks meer. Zeker bejaardenhuis en jij zit er nog. Dan moeten we onze eigen grappen gaan lachen straks. Want er is er niemand meer die in de ton staat of zo. Ja, dus het belangrijke is dat de jeugd ook leuk gaat vinden. En die moeten gewoon de humor maken die zij leuk vinden. En die worden ook wel op afgerekend, ja of nee, wat ze te vertellen hebben. En die moeten leren en vallen en opstaan en rechtzetten en maar op. En zo moet het wel doorgaan. Als Maurice gaat muziek maken met een gitaar. Bij ons Jasper Vergerwe. Dus die speelde ik vaak met gitaar. En ik zeg, Jasper, je moet dat blijven doen, gitaar. Maar kijk, met de Brabants kampioens maar dat is geen gitaar. Hè? Wij hebben ook wel dingen, hoor. Je mag niet zingen met een gitaar. Ik snap het, maar ik had specifiek gevraagd bij ons. Ja, Maurice doet dat. Hoe kijken jullie dat tegen? Oh, dat was prima. Dus, bij ons kan dat dus niet. Maar misschien is dat ook al. Ja, maar een beetje ouderwets allemaal in Brabant. Ja, maar ouderwets. Maar dat mocht een aantal jaar geleden niet. Er stond zelfs de juryrecht mag geen grammofoonplaat spelen of iets juist gebruiken. Ik noem maar wat, hè. Ja, nooit eruit geschrapt, zeg maar, uit de rails. Maar in ieder geval, de gitaar en zo, dat kon ik allemaal niet. Of een ondersteunend bandje, weet je wel, waar je op een liedje gaat zingen. Maar ik vind, dat moet juist wel kunnen. Het maakt me geen fuck uit wat er iemand gaat doen. Als maar de mensen er lol hebben, en wel, de humor speelt een rol. Hè. Je kan zeggen, ik ga er een leuk verhaal voor lezen. Maar er wordt niet gelachen. Dat is het ook niet. Hè. Nee. Moet wel gelachen kunnen worden, denk ik. Maar hoe je dat doet, en ook, we hadden straks in het begin voordat we begonnen, over de butteton. Ja. Butteton. Ja, de butteton, dat moet er wel... Ja, maar die komt nog straks. Daar kan we iets over zeggen. Nee, want we hadden het idee, wat deden we nou, een paar keer 11 minuten. Ik denk dat we er wel overheen gaan, dus qua tijd zijn we niet. Maar ik wil een padje over vragen. Want die heeft ook zo'n type, hè. Die speelt eigenlijk ook een beetje zoals Freddy. Die heeft weer dat type van de scouting heeft hij eigenlijk ook. Maar echt zo eentje die, weet je wel, tandje eruit en een kindje. En geweldig. Ik vind Freddy dan, om de ene reden, komt bij mij komischer over. En dan zie ik heel vaak, dan wint hij ook niet, hè, op het toernooi. En dan hebben ze daarna... heel vaak hebben jullie dan nog publieksprijs bijvoorbeeld. Maar jullie hebben ook een soort schala-voorstelling. Hè? Dus je top, weet ik veel, die mogen ook nog een keer daarna nog 2 keer optreden. Ja. En daar wint hij heel vaak dan de publieksprijs, omdat hij dan met een gitaartje komt. En gitaar speelt hij en de hele tent gaat meezingen en blaren en die tent zit helemaal de finale. En die schoonzoon heeft er dan ook, hè? Die doet ook iets, geloof ik, dat hij... Schoonzoon? Die nu debuut heeft van de schoonzoon? Of de kleinzoon? Oh, ja, Joep de Wild. Die gaat ook zingen. Die gaat gewoon... Die kleine podium gaat gewoon op tafel staan. En die gaat daar gewoon met een bandje achterop, hoe heet hij dan? En zingt gewoon een nummer, hè. En die mensen vinden het geweldig. Dus wat is er mis mee? Lol maken, plezier hebben, iedereen lol. Want er gaat toch vooruit, mensen moeten lachen. Het is allemaal flauwekul. Maar dat soort optredens missen we in Limburg. We hadden vroeger hier, ik weet niet, Brutale Boys, Neutjesrang, duo uitgeslapen, onlangs nog zo 3 ongeplukt. Dat soort humor, met de muziek, als dat podium, als de bute daar evolueert naartoe, zou het alleen maar mooi zijn dat je dat soort humor terug kan krijgen. Ja. Ik ben fan. Ik vind het sowieso mooi wat andere dingen te doen. Maar dat moet ik gewoon kunnen. Nogmaals, als ik zie Maurice Timmermans met zijn gitaar, ook hoeveel succes hij heeft. Ja. En dat wil niet zeggen dat mensen altijd bulden van het lachen, maar het wel heel mooi vinden als hij dan een leuk liedje heeft. Maar hij weet ook, want hij doet ook echt van die mensen mee kunnen zingen. Jij weet gewoon, als je dit gaat spelen, mensen gaan er allemaal mee. Als je zegt van la en mensen doen het la. Dat gaat gewoon allemaal mee. Maar hij kan ook wel enorm goed gitaar spelen. Weet je. Nee, echt mooi. Echt goed dat hij doet. Ik ben ook, toen die finale haalde, heb ik hem ook als eerste gebouwd. Ik was zo blij dat hij de haalde, want ik vond ook echt het iets. De keer daarvoor ging hij ook goed. En toen had hij een blackout, die was even kwijt op het podium. En was er helemaal kapot van. En ook toen met de keer daarvoor al niet de finale had. Want ik dacht dat hij hem toch wel zou halen wat was het? Met die haan. Met die haan, met het vrijgezellenfeest. Ja, ik was wel echt blij gewoon. Ja, en ik kan me nog herinneren de eerste keer dat Maurice dan met zijn gitaartje... Hij belde me op, Frank, je moet eens even weer langskomen. Ik heb wat gemaakt, kom eens even luisteren of dat wat is. Hij had er nog nooit niemand laten zien. Dus we zaten in een hokje zoals dit, maar dan nog de helft kleiner. Een glaasje whisky erbij en dan pak je de gitaar van de muur af. En ik zei,
Ik zei, Maurice, geweldig. Ja. Geweldig, dat moet je doen. Maar op een gegeven moment kregen we een beetje een probleem onder elkaar. Want we zaten met dat groepje, hè, met die 4 vrienden bij elkaar. En er kwam een beetje discussie op gang. Is dit nou een buut? Gaat de LVKA dit zien als een buut? Dus dat was een beetje de discussie was, ja, je kan zo goed gitaar spelen, dan is het moeilijk om de mensen daarmee te laten lachen. Want mensen verwachten van, dat is een beetje geklungel op die gitaar. Ding heeft dat een keer gehad, hè, met Ton Donders. Ik weet, die had de hippie, weet je wel, maar dan gewoon niet zo'n beetje tlingelingeling te doen. En dan, Maar hij begint al meteen gitaar te spelen en hij laat hem meteen zien. Ik kan het. Ik ben viool aan het oefenen. Ik pak hem er even bij. Nee, dus daar ging de hele tijd in ons buurtenclubje zo de discussie van, ja, wat moet je nu? En wij hebben Maurice ook 3-4 keer op een andere spoor gezet, maar uiteindelijk heeft hij gelukkig gekozen, nee, ik ga het toch doen, vanuit ik kan dat goed. Ik denk dat hij het slim gedaan heeft. Ja. En ik kon er leuke grapjes op maken. Ja, begon eraan, grapje, gelijk worden. Hoe leuk is dan, stel dat je een ukulele pakt. Hè? Dat is echt clownesker. Het staat er met een microfoontje zo. Dat is altijd raak. Weet je dat? En je hebt dan een geluidje van zijn pingelingeling. En dan, maar jij brengt het idee, daar zijn wij dus niet opgekomen. Maar dat soort ideeën. Dan moet je gewoon zoiets gaan doen. En als hij bij zingen ligt, is met Jasper ook. Ik zeg Jasper, zeg 5 liedjes. Boeit er nou. Dus tag Maurice even onder de bericht. Ik heb wel een paar keer met Maurice. Ik heb natuurlijk al eens een duo gehad. En toen waren we een beetje aan het voorbeeld. Weet je wat wij moeten doen? Wij moeten een duo beginnen. Jij bent gewoon die serieuze, speelt die liedjes. En ik ga gewoon een beetje naast staan en kijk dom. Dat kan ik heel goed. En ik denk dat daar wel, zeker in Limburg, heel veel markt voor zou zijn. Maar hoe heette dat Duits duo geweest, die gasten? Van vroeger, hè? Basje en Adriaan. Nee. Dat is Aje en dat Zimmerman. Geweldig, ja. Dat was volgens mij ook met ukulele. Zimmerman, dat is Colonia-duet. Dat is geweldig, hè, wat die deed. Die leven allebei niet meer. Niet meer. Ja, die deed inderdaad die kleine op de ukulele. Die ukulele, en die lang haar, die snor, dat was in de jaren 60, 70 zo, hè. Geweldig. Ik heb het weer terug van op YouTube, hè. Ja, dat is geweldig. Geweldig wat die deden, dat is fantastisch. Uiteindelijk helemaal een scheur. Maar goed, aangeven dan aan afmaken was het eigenlijk een duidelijke clownsduo. Die afspraak hebben gemaakt. Ik vertel het verhaal en jij ondergraaft alles. Maar dat had je hier in Limburg ook. Ja, duo uitgeslapen, dat was bizar. Piet Boonstra, lang, en die was de aangever. En die kleine hebben op die gitaar. Die spelen dan een beetje de dommerik. En dat was dan die verhouding. Dat werkt altijd. Ja. Misschien kunnen we een keer dat we samen 1 buurt schrijven, maar dan een lange van 22 minuten, zeg maar. Hè? En dan splitten we hem gewoon door de midden. En dan loten we ons gewoon allebei in een wedstrijd. Kijken wie de eerste is. Doet de eerste deel en dan gaat de ander met het tweede deel verder, zeg maar. En dan gewoon 1 superbuut. Dan noemen we het thema ene titel deel 1 en andere deel 2. We hebben ook al vaker trouwens het Brabants kampioenschap ook gehad met die gala's dan. Hè? Er zijn al 3 gala's naar de rand. En hetzelfde weekend dan, hè? Zo werkt dat dan. En dan hebben we een andere volgorde van optreden. Maar dan begint er 1, zeg maar, als eerste of iemand in de zaal iets te vertellen. Hè? Iemand pakt eruit en dan mag je een geintje over. En die zegt het naar de volgende. En die volgende gebruikt die persoon ook weer. Hè? En zo komen er 8 butterreders voorbij die allemaal iets over die persoon gaan zeggen. Weet je wel, hè? Gewoon al publiek klaar. Dus mensen die bescheurden, elke keer is dat dezelfde man, het haasje, zullen we zeggen, hè? Of de LUL. En daar zijn ook leuke dingen wat dat betreft. Hè? Wij hebben op terugkomen. Wij hebben een keer gehad, we hadden straks een mop. En als je een mop hebt die in je buurt past, gebruik je het ook wel. Het is een jaar dat ik de mop, toen ik Jezus was, over die hond die over dat water kon lopen. Goed. Met die jager. Met die jager. Maar Henry had dat grapje ook in zijn buurt. En Henry is voor mij geweest. Dus ik zag Henry afkomen. En heb je die... hij zit erin. Dus dan wist ik al, dan ga ik dezelfde. Maar ik dacht, ik doe die grap gewoon exact hetzelfde. En toen zei ik aan die einde, die hond hoef ik niet, want die heeft Henry ook al gehad. Dus dat werkde, maar daarna was volgens mij Hardanias, ik weet niet, dus die had dat meegekregen. En die zei, ik ga ook die mop vertellen. En die vertelde, en zo had vervolgens elke buurt erin, dan vertelde die avond diezelfde mop, maar niet hem anders eigenlijk. Dat is toch super komisch. Grappig. Een beetje leuke dingen. Ja, precies. Dat zijn superleuke dingen dan, meneer.
Dus, Ja, en met name is ook een keer gebeurd. Er kwam een buurtrainer, die noemde de prins bij de verkeerde naam. Oh, die ja. bleef het ook volhouden. Ja. En dan kwam de volgende buurtrainer, nou ja, die had dat meegekregen. En die ging ook meteen die prins aanspreken met de verkeerde naam. Verkeerde naam, ja. En op een gegeven moment gaat dat super komisch werken. op het ja, publiek. ja. Ja, De running gag wordt het dan vanavond, hè? Ja. Nee, klopt. Nee, maar ik vind wel dat iedereen de vrijheid moet hebben, precies wat jij aangaf. Iedereen moet zijn eigen humor maken. Ja. Maar het probleem is natuurlijk, je moet wel humor maken wat de mensen willen horen. Hè, weet je. Dus dat begonnen een beetje mee. Hè, als je jong bent, als je zegt 18, 19, 20, is je humor waarschijnlijk anders dan het buitenpubliek dat er nu zit. Ja. Dus hoe kun je daar nu die daar zullen we dan zelf een weg in moeten vinden, denk ik. Maar het is natuurlijk ook al, kijk, het feit dat wij er al op een podium gaan staan, met het risico, alle risico's van dien, hè, dat je gruwelijk op bek kunt gaan, hè, wat we al over hadden. Dat je er met een natte zweetdruppel in een beeldmaat weer het podium afkomt en 1000 doden sterft. Er is al iets masochistisch natuurlijk, hè, dat je dat gaat doen. Hè. Dus, als je zeker in het begin, en sta je altijd voor, waarom doe ik dit ook weer? Waarom doe ik dit ook weer? Ga gewoon konijnenfokken, zullen we zeggen. Hè. Je gaat iets anders doen. Hè. Hangt een dartbord in de garage en gaat daar een pijltjes gooien, doen we wat. Maar nee, wij gaan op het podium staan en wij riskeren daar lijf en leed, zeg maar zeggen, om daar gewoon dat te doen, omdat we dat leuk vinden, die mensen te vermaken. Allemaal voor jullie. Allemaal voor dat, iedereen luisteren. Maar het gaat erover. Bij is beroeps, die doet het voor zichzelf. Ja, precies. Stommerik. Maar goed, maar in ieder geval, ik vind het wel een uitdaging om dat wel te proberen. En belangrijk is dat je zelf daar heel veel lol in beleeft dan ook. Anders zou het ook niet vol. Want anders trek je dat gewoon niet. Hè? Nee. Nou, je moet wel bepalen, tenminste, ik had altijd wel een drive nodig. Hè? Ik wil altijd wel iets winnen. Of soms kom je thuis en denk je, dit doe ik nooit meer. En dan flikker je spullen weg. En dan 1, 2 dagen later, 3 dagen afhankelijk van hoe erg die afging, zeg maar. Denk ik toch van het zit er wel in, hè. Moet het lukken, moet het lukken. En dan begin je weer, weet je wel. Ja, dan gaat het eens van links naar rechts, dan gaat het eens dit proberen, zus proberen, maar je moet blijven proberen. Ik zeg, want het gaat niet zo vanzelf. Het is niet van, ik ben buurtrainer en daar ben ik dan en klaar. Hè? Nee, dat is niet. Maar niemand heeft ooit tegen jou gezegd, Charlie, stop ermee. Jawel. Zijn vrouw. Jawel, de LVKA heeft dat gezegd. Maar je moet er gewoon, je hebt dat toch iets masochistisch. Je wilt er gewoon dat doen. Je wilt dat gewoon proberen en dan linksom, rechtsom, ergens proberen dat doel te bereiken. Zo. Denk jij, ik heb wel zo'n discussies erover, van denk jij dat iedereen het zou kunnen? Nee, zeker niet. Ik denk het wel. Nee. Ik denk het wel. Ik denk als ze de passie maar hebben. Als ze de passie hebben om het te willen. Ja, maar weer vallen en dan weer opstaan. En weer meters maken. Ja, dus ik denk als je doorzetter bent, of je hem wel of ik ken ook wel, dat vind ik niet zo met namen te noemen, maar er zijn een paar mensen die denken van toen hij net begonnen, denk ik, dat gaat hem niet worden. Ik stopte me. En ik bleef door, en op een gegeven moment succes halen. Zo. Dus ik denk wel iedereen kan. Ik denk dat iedereen kan, nee, absoluut niet. Nee, niet zo goed als jou misschien, maar ik denk wel dat je sowieso wel, je moet er lang in de kont hebben hangen, zeg maar. Dat is één ding. Je moet iets humoristisch hebben, wat niet allemaal te definiëren is, maar je moet dat hebben. En je moet er echt bereid zijn om daar gewoon voor willen gaan. Continu willen gaan. Hè? Maar, en dat is niet zo van, ik doe dat even. Nee, dat zeker. Ik zeg niet dat iedereen die dat eerst keer doet meteen altijd succes heeft. Maar er zijn meer zangers, hoor, laat ik zo zeggen. Er zijn meer zangers. Hè? Ja, mogen heel veel slechte zangers. Dan mensen die humor maken. Humor is gewoon het moeilijkste. Ja. En de humor die wij maken, in de omstandigheden waar wij humor maken, dan heb ik het niet over het theater. Dus theater is veel, veel makkelijker. Iedereen luistert al, waar we straks ook over hadden. Iedereen heeft een kaartje gekocht voor jou, die gaan er naartoe. Maar humor maken in het vorm van een bute, op een plek, in zalen, in tenten, in kroegen, herenzittingen, dameszittingen, laten we het ook nog even over hebben. Onzijdige zittingen. Met bakken bier en zuipende mensen. Ik noem dat gewoon rock and roll. Dat is gewoon echt rock and roll. Ik 100% succes eerlijk gezegd herzittingen. Eentje. Ik was zo trots. Ik was zo bang voor te horen. Maar dat is wel ook vaak. Dat is rock and roll, hoor. Ja, dat is echt niet zomaar, doe maar even. Precies, en je weet ook niet altijd waar je terecht komt. Dus, en ik wil altijd, voordat ik optreed, wil ik altijd even zien. De zaal van tevoren, ik wil even zien. Maar soms kom je een zaal binnen en dan hangt de helft van de bar en de eerste 4, 5 rijen, daar zit niemand. Dan heb je een gat van 30 meter en dan zitten wat mensen. Ben je banger
Een leuke stelling. Ben je banger als dat je... je hoort altijd van diegene die voor je bent, hè? Ben je banger als je iemand hoort die absoluut de tent afbreekt? Dat je denkt, oh, hier moet ik nog na. Nou, Of dat er iemand voor je staat die toch normaal wel goed is, door niet glad geworden. En denk, hier kunnen we makkelijk overheen. Wat heb je liever? Iemand die totaal de tent afbreekt voor je? Of iemand die... Nee, dan heb ik liever die iemand die voor me staat die het ook niet lukt. die het ook niet kan. Want als het Die mij op er zijn bek niet lukt, gaat. als het mij er niet lukt, dan... maar kijk, Ja. we hebben dit jaar heb ik nog na Barry moeten spelen. Moet je 2 keer om een Ja. Maar dan weet ik al dat ik het heel zwaar heb, zeg maar. Hè. Barry, die... Succes. Echt waar? Oh, Ja. goed. En Dacht ik wel eens nagestaan, maar waarschijnlijk ga ik dan ook al met de verkeerde mindset waarschijnlijk wel. Ja. de ton in, het podium op. Want je zou ook kunnen zeggen, als hij de zaal zo opgewarmd heeft, probeer ze in die flow mee te krijgen. Maar daar heb ik wel wat meer moeite mee. Ja, ik had dit jaar, ik heb dus een paar keer, dit jaar voor de eerste keer, of dit seizoen, voor het eerst een paar keer in Brabant opgetreden. En het ging eigenlijk overal goed. Overal, de finale van de Goede Toon, ietsje minder, maar er zijn heel veel mensen die kwamen, die hadden de voorronde gezien en mogen daarna terugkomen. Dus de verrassingen zijn wel een beetje weg. Ja. En toen stond ik in, waar jij ook stond, geloof ik, ergens in Kuik of zo, ik weet niet wat het was. En geboekt en alleen maar Brabantse toppers en ik als afsluiter. En ik denk al wel, welke gek bij die organisatie denkt van, nou laten we Charlie Weijen, nooit hiervan gehoord, dus even een afsluiter neerzetten. En jij was geweest, ging goed. Daarna kwam Hans Keres, die ging heel goed. Daarna kwam Rob Schepers, de Helmond, die brok de tender en toen mocht ik. En ik stond daarboven, ik had het zweet van tevoren in mijn bil aan het houden. Ja. Ik denk, ja, hier sluiten ze de avond af. En gelukkig was Jezus boven me aan het kijken. En ik denk van, nou gaat Charlie vandaag eens even een mazzel geven, het ging te gek, maar... Je vond het zelf wel goed. Dus. Ja. Ja. Maar de krant stond toch, Ik mag volgend jaar weer komen. Ja, ik heb kaartjes gekregen te komen kijken. Dus. Nee, maar goed, dat blijft ik altijd, dat is het leuke eraan misschien wel, dat ik het nooit precies weet hoe het af gaat lopen. Hè? Ik weet het eerste keer dat ik, een van die had ik een try-out er was eigenlijk een soort een buurtgouw, ik kreeg gewoon betalen, maar dat doen ze nog een beetje try-out, zeg maar. Dus dat is heel netjes geregeld en dat was in Albert Heide en daar had ik een buurt als dater. En ik stond vooraan, had ik gevraagd van, doe maar een beetje vooraan, hè, wil eerst niet zo lang mee. En Boy Jansen, die kon alleen maar als eerste, dus ik stond direct naar Boy. En Boy die brak de tent echt van die kal af, weet je wel. En dan kwam ik, weet je wel. Ja, toen ook wel echt, wat doe ik hier? Toen heb ik ook niet eerder gestopt, maar het ging wel heel snel, zeg maar. Ja. Heel snel. Ja, dat is toch de een voor de andere keer. En dit is soms ook niet een pijl op te trekken wat er gebeurt in een zaal. De ene keer helpt het je, de andere keer niet. Maar voor ons, en waarschijnlijk het gevoel wat wij er al hebben als iemand voor je is, die de tent afbreekt, ga je misschien al met een heel ander gevoel die bühne in, wat je toch al overbrengt op het publiek, waardoor het nog... Ja, maar die gemeen ook niet zijn, maar soms sta ik ook van tevoren en dan gaat iemand wel gewoon goed, maar niet perfect. Weet je wel, dus gaat wel gelachen, maar het staat niet de tent op. En dan hoop je, en dat is heel lullig, want dan mag je mij niet gunnen, maar dan hoop je dat het niet in één keer heel veel beter gaat worden, weet je wel. Dus dat is heel erg. Dus fijne collega. Ik ga vertellen dat je collegiaal zijn naar elkaar, maar ik hoop dat het jou niet goed gaat. Ja, maar dan ben je toch een beetje, niet omdat die persoon dan niet dat is niet gunt, maar weet je wel. Dus ik ga niet meer kijken van tevoren. Ik kom gewoon pas... Maar wat mij wel vaak verbaast, kijk, als ik organiseer avonden, pak ik 5 buurtridders, maximaal 6. Maar bij jullie zijn er gewoon 8 op een avond. Nou, ook niet meer zozeer. Maar er zijn even die idioten bij, die willen dan s'nachts om 12:30 iemand begint, zeg maar. Ja, maar dan is maar mensen zijn toch ook op enig moment klaar. Ja, meestal na mij, zeg maar. Ja, plus vroeger in mijn beginjaar, dan was een buurternat 15 minuten of zo, misschien 20 vooruit. Hè? Dan ging, hè? En nu trekt dat langzaam door, gaat dat richting een half uur al. Hè? Ja. Zo gaat dat al. Ja, soms al 50 minuten. Dus als je dan maar 8 buurtridders bent, nou, dan ben je al klaar als publiek. En dan, in Limburg is ik probeer zo'n 20 minuten, maar ik zie jullie Brabants een half uur. Een half uur lullen ze. Ja, dan erbij die gewoon een half uur staan of langer. Hè? Dan erbij die, al moeten ze 3 kwartier staan, is het nog goed. Maakt er niet uit. Weet je wel. Maar goed, ik denk dat je dat moet doen, ook vanuit de collega's. Ja, precies, want je moet ook de ruimte geven. Ja, precies. Want ik vind ook een avond is pas goed als iedereen eigenlijk goed gaat. Snap je? In principe dan. Hè? Dat is het idee moet zijn. Ja, maar ik denk dat te veel organisaties alleen maar
met alle respect toppers willen hebben. En ik denk dat vaak op een avond, vind ik, als ze er 2 zetten die iets minder lang bezig zijn, hè, dus ik heb mij neer op iemand, en dan zit er een beetje opbouw, dan vind ik voor de avond is vaak net zo leuk. Ik had ervan. Het is niet leuk als de laatste niet meer gaat. Hè? De mensen zitten naar zitten kijken van nog even, dan kan we naar huis. Hè? Dat is niet fijn. Ik snap het wel. Ik organiseer natuurlijk een aantal avonden. Je wil iets garanderen. Ja, precies. En zeker in het theater. Hè, de kosten zijn een stuk hoger. Hè. De theaterzaal kost gewoon heel veel. Dus die kaarten zijn ook hoger. Dus je wil een stukje zekerheid voor jezelf hebben. En wat ik dan altijd wel doe, ik doe voor de pauze altijd de Limburgers. En na de pauze pas de Brabanders. Ik doe dat ook nooit. Moet je die op tijd thuis zijn? Of Nee, ja, omdat de humor waar het mee begonnen. Ik denk dat de Brabanders net iets makkelijker, iets grover kunnen gaan dan de Limburgers. Je ziet dat de Limburgers wat conservatiever zijn. Nou, is het lekker voor de pauze, lekker opgewarmd. En dan kunnen we nadenken. Ik denk wel dat dat kan veranderen. Ik ben wel heilig overtuigd dat als we iets meer... Kijk, af en toe heb je het idee dat ze in Brabant een grappiger geboren zijn. Dat is niet zo. Ik denk dat door de regelgeving, hè, wat het ook een beetje is, dat we daar nog eentje... Maar ik denk als we met meer toernooien, andere type jurering, andere type manier om te buten, dat Limburgers dat niveau ook weer kunnen aantikken. Ja, en ik denk ook dat dat nodig is, die verandering. Ja, absoluut. En het zijn sowieso leukere mensen in Limburg, dus op zich. Misschien moet ik dus ook naar de comedians kijken die er zijn. Hè? Dat is Roger Lataster en zo, ja. Hè? Daar Raymond van Clement. Ook eens kijken waar die... Ik ken hun werkwijze niet precies hoor, maar misschien wel dat we dingen wel... Dat je kunt mixen op een manier, dat je wel iets van elkaar kunt leren bijvoorbeeld. Hè? Dat laat ik zo zeggen. Ik weet niet of ik precies dat moet zien, maar... Maar Roger Lataster, die is meer jouw stijl, denk ik. Die speelt echt zo'n typetje. En Raymond Clement is meer van de tekst, de actualiteit. Ja. Maar ik ken Raymond toevallig wel redelijk goed. En hij heeft mij een keer een buurt van hem laten zien. Ja, hier is de tekst, doe maar eens. En bij die tekst denk ik, maar zei hij, en dan had ik hem uitgenodigd bij mij, kom een keer optreden. Oh, zegt hij, is goed. Dan doe ik eerst wat actualiteit. En dan doe ik daarna die buurt wel. Ja. Ja, dat was geweldig. Hij deed die actualiteiten echt, wat de laatste week in de krant, daar had hij allemaal hele actuele grappen op. En op enig moment stapte hij over, hij was dan een eenmans carnavalsvereniging, stapte hij daar over. En die bracht het verhaal. Geweldig. En ik dacht, die tekst heb ik ook gelezen. Ik heb dat er niet in teruggezien. Ja, is toch super mooi dat je dan, die brak het eind af. Ja, toch het spel, hè? Ja, het spel dan. Doet, hè? Ik geloof ook, ik denk ook dat het eigenlijk het meest belangrijke is. En dan moet het dus de lachende contra hebben. Je moet kunnen timen, je moet er iets hebben, iets bijzonders. Maar goed. En daar vanuit... Maar Raymond Clement is wel eigen schrijver. Want hij schrijft ook hele toneelstukken. Ik speelde toneel en dan ging hij regisseren. En toen dacht ik, ik wil wel meedoen, alleen als Raymond regisseert, dan vind ik dat hartstikke leuk. Dus, en had hij een heel stuk geschreven. Maar in dat stuk had hij alle namen, hij heeft heel veel van de geschiedenis, weet je. Dus hij had allemaal zelf grapjes erin gemaakt. Niemand van het publiek snapte dat, maar hij zelf vond het hartstikke leuk. Maar met namen en verwijzingen naar de geschiedenis. Ja, super knap als je dat kunt. Ja. En we zijn nu met Raymond Clement bezig, samen ook met de organisatie van de Beauty Cup. Wij willen de buurtrenners op een andere manier op een podium tonen. Dus we zijn bezig om Raymond Clement eens een toneelstuk te schrijven, waar ik dan buurtrenners in wil laten acteren en dan niet komisch in principe, en niet eigenlijk een klucht, maar het gaat zich dan om een afscheid van een buurtrenner die de laatste keer gaat optreden en het toneelstuk speelt zich dan af achter in de coulissen en iedereen gaat dan optreden en komt naar het optreden terug en doet zijn verhaal. En daar zijn we mee bezig, dus dat vinden we leuk om daar de buurtrenner op een andere manier op een podium te laten zien. Wat diep. Ik kreeg even een traantje. Even of het wat wordt, weten we nog niet. Maar dat weet je nooit. Met, uniek. Ik heb een idee. Ik heb wat stellingen. En die ga ik zo vertellen. Maar we gaan eerst even... Ik heb nu techniek. Hè, en dan gaat er zo'n geluidje erheen en zo. Ja. En dan zijn we zo weer terug. We krijgen dorst en zo. We krijgen eigenlijk wat te drinken hier. We krijgen wat te drinken. Dus nu geluidje. En dan zijn we er weer. Oké. Tot zo. Ja, lieve luisteraars, we zijn weer terug bij Alaafgekte. De planning was 4 keer 11 minuten. Het zijn er een uur en 3 kwartier geworden. Dat is hartstikke gezellig. Ja, ik krijg als je buurtreners uitnodigen. Ja, precies. Hè, die kunnen goed ouwe hoeren. Ik was eigenlijk helemaal niet nodig. Ik zat op een gegeven moment, misschien ga ik gewoon om de hoek zitten. Weet je wel, dit wordt zeg maar ervan uitgaande dat het een succes wordt. En dan ga ik echt wel vanuit dat Alaafgekte natuurlijk is nu al is ongelooflijk. Gekhuis.
Ik had hier zo 12-voudig topradkampioen en Limburgs kampioenschap hier naartoe. Dus ik heb stellingen. En dan, kijk, ik vertel een stelling en dan zeg je eens, oneens. Hè? En het leukste is natuurlijk dat jullie het dan niet met elkaar eens zijn. En dan ga je elkaar even helemaal kapot maken. Oh, ja. Een paar minuutjes pech. Dus ik ga hier op een gegeven moment gewoon zeggen van... jongens, het is klaar. Het is goed. Stelling 1. En nu start er zo'n mooi melodietje in. Nee. Bij een buurt is het spel... Nee! Wacht. Oneens! Wacht tot einde. Nieuw muziekje aan. Bij een buurt is het spel belangrijker dan de tekst. Nog een keer. Bij een buurt is het spel belangrijker dan de tekst. Barry? Ja, dat vind ik wel, ja. Absoluut. Ja. Nee, jij zegt het niet eens. Maar jij... Ik vind het een lastige, maar ik denk dat je iemand die een goede tekst heeft, kan dat met slecht spel heel slecht brengen en het wordt niks. En iemand die een slechte tekst heeft, kan het met goed spel toch iets van maken. Precies. Ja, goed. Ja, ik ben het mee eens dan. Ja. Nee, want ik ben oneens, maar nee, maar ik denk dat mijn teksten niet altijd supergoed zijn, bijvoorbeeld. Nee. Maar ik weet om meestal wel een draai aan te geven dat het uiteindelijk wel ik zal leuk is. Heel even vertellen. De eerste keer, dus ik zag met de Oven van Deurzen. Dan zou ik van, werd gewoon bij de afstand meest om jou gelachen, zeg maar niet aan. Want je was ook afsluiter, dus natuurlijk ook wel een beetje de avond naartoe opgelopen. En achteraf denk ik, wat heeft hij nou eigenlijk zoveel leuker verteld dan de anderen? En die anderen hadden vaak nog iets, toch slimmere dingen in de tekst, wat beter door. En toch ten afgebroken daar. Ja. Nee, maar ik denk ook dat ik heb altijd eigenlijk te veel woordspelingen in mijn buurt, maar ik vind het zelf leuk om... En mijn buurt nu als Hans Klok heb ik dan een grapje, daar lacht niemand om, maar ik vind hem zelf heel erg leuk. Vertel hem even. Ja, nu weet ik ook waarom die Klok heet. Hè. Ja, ik heb net verteld dat ik zijn haren heb en blonde haar. En nu weet ik ook waarom die Klok heet, omdat dat haar een uur werk is. Die is leuk, maar je moet hem wel een paar keer vertellen, denk ik. Maar ik vind het dan super grappig om dat wel te vertellen, terwijl ik al van tevoren weet... je gaat geen hond snappen, weet je. Maar toch vertel ik hem elke keer. Maar dat vind ik wat meer diepgang. Ik snap al wat spel belangrijker. Ja. De tweede stelling. Dan komt er weer zo'n niet kloppen. Er komt echt zo'n heel mooi geluidje doorheen. Dit komt eigenlijk weer een beetje terug op de tekst. Een beetje voorbeduurd op de vorige. Bij een buurt is een mooie opbouw en een verhaal veel beter dan veel grappen achter elkaar afstoten. Afvuren eigenlijk. Oneens. Nee, ik eens dan. Oké. Ja. Waarom? Waarom? Frank? Dat was de vraag ook weer. Een verhaal is belangrijker dan grappen. Nee, maar dan put ik een beetje uit wat ik zo zie. Ik denk dat het makkelijker is om heel snel wat mopjes achter elkaar te vertellen en daarmee de lachers te halen, dan dat je een goed verhaal hebt met een goede opbouw, met een rode draden waar je soms dingen in terughaalt. Daar kan ik persoonlijk meer van genieten. Dat vind ik kwalitatief beter dan iemand die alleen maar moppen achter elkaar vertelt. Los dat ik denk dat voor het publiek misschien wel makkelijker is om mee te lachen. Nou, mij gaat het gewoon echt over wie het vertelt. En wat het ook mogen zijn. Nogmaals, ik ben er heel open in. Ik heb ook al dingen gemaakt en dat vind ik ook leuk. Hè? Want dat is ook zo'n uitdaging die ik heb. Hè? Als je over die dakdekker hebt bijvoorbeeld, heb ik ook een heel verhaal. Waarbij dat je het helemaal moet volgen. Hè? Dat het een heel mooi verhaal is, maar ludieke dingen fondsen erin. En dat vind ik leuk, maar het hoeft niet per se te zijn. Als iemand leuke moppen heeft en gekkigheid rondom die moppen en de manier waarop dat die, vind ik het ook even goed, zeg maar. Dat maakt mij niet uit. Het hoeft niet per se een verhaal met helemaal rond te zijn, zeg maar. Voor mij niet. Maar ik vind het wel leuk om ook te doen. Hè? Maar het hoeft het allebei te doen. Het hoeft voor mij ook niet, maar ik vind het dan wel iets hebben als het verhaal wel heel rond is. En ik zie ook vaker buurten, Henry van Nij heeft dat ook dan vaker, dat hij in het begin iets vertelt en dat hij het op het einde terughaalt. Ja. Vind ik dan altijd wel mooi. Ja. Ik ben een dakdekker ook, dat doe ik ook op die manier zo. Dat dingen terugkomen. Dat is ook mooi, maar ik vind het wel een uitdaging om een keer dat te proberen, dat te gaan doen. En dan is dat weer. En dan de volgende keer weer iets compleet nieuws proberen te doen. Ik vind wel dat je het verbindend oplossen. Dat is niet echt ruzie of zo. Hè? Nee. Ja, goed.
Zijn we vrienden voor, hè, Frank? Ja. Vrienden voor Frank. het leven. Oké, Even dan. kijken, nu komt er een lastiger, denk ik. Ja, ik weet niet. Dit is natuurlijk wel een... misschien moet ik... Degene die het antwoord moet misschien een beetje uitleggen wat het allemaal is voor de mensen die het niet weten. Maar daar komt hij. Binnen nu en 5 jaar wint er weer eens een Limburger bij het Zuid-Nederlands butenkampioenschap in Wanrooy. Eens of oneens? Ik vind dat ook wel zo'n vraag dat ik denk, ja, waarom zou het niet kunnen? Ja, dus het kan. Eens. Eens. Ja. Dat Ja, kan. als je volgens mij in de top Je moet 3 eerst zeggen eens of oneens. Dat is wel de regels. We hebben gewoon regels, hè? We hebben gewoon regels hier, hè? Ja, precies, hè. Zo is het hele leven. Ja, het zou kunnen, eens. Maar, als je volgens mij in de top 3 in Limburg komt, word je ook gevraagd voor de... Ben je gevraagd? Ja. Durf je te komen? Nee, nou ja, durven niet, maar ik ben iemand die... Ik doe het liefst in mijn eigen dialect, hè, dus Limburgs. En ik denk, als je daar mee wil doen, zou je je buurt wel een beetje in het Nederlands verstaanbaar moeten maken, denk ik. Ja. Nou, weet je nog dat je op een gegeven moment zei ergens van... soms zijn mensen boos op zichzelf dat ze een grap niet hebben gemaakt? Ja. Nou, ja, ik had dat ja. dus daar. Heel erg. Ik had het er helemaal in mijn kop gehaald. Weet je wel, dat ik had mee mogen doen dit jaar. Ik ga er niks winnen. Dat wist ik al van tevoren. Ik ga er ook geen top 3 halen. Of top 4 geloof ik, hè. Ja. Maar ik ga er wel lol in hebben. Een lol in hebben ga ik hebben. En dat had ik. En ik had me helemaal in het einde... Ik had er zo'n mooi einde bedacht. Dat ik ze zeggen van... Ik was thuis. Ik ging naar de kampioenschap toe en zei van een vriendin, wat ga je nou doen? Ik zei, ja, ik ga optreden in Wanrooy. Hey, ze hebben me gevraagd bij de grote Zuid-Nederlandse butenkampioenschap. Hey. Ja, ik ga erop treden. Echt waar, ik ga optreden. Hè. Oh, ik ga erop treden. Wow. En wilde hij ze zo graag hebben daar dan? Ik zeg, nee, ja, die goeie die durven dan allemaal niet, hè. Nou, die baal ik dan dat ik die niet heb kunnen. Maar je stelling is eigenlijk wat je vraagt. Zijn de Brabantse buurtreners beter dan de Limburgse? Nee, helemaal niet. Want ik kunt ook nog een beetje overwegen. Want het wordt altijd in Wanrooy gehouden, in Brabant. Je zou ook kunnen zeggen, maar haal dat toernooi eens een keer naar, weet ik veel, een leuk plaatje. Ik noem eens wat, Weert of zo. En doe dus om en om. Ja, precies. Ja. Ik Ik ben er voorstander van, hoor. Dat sowieso. Maar dat is ook wel zo'n ding. Kijk, een groep, een carnavalvereniging, zeg maar, in het land van Kuik, heet het dan daar. Hè? Die hebben dat idee gehad van, we gaan een kampioenschap organiseren. Dat noemen we het Zuid-Nederlandse, via Brabant, via Limburgers. Hebben we een leuk kampioenschap. En ja, dat doen we dus in het land van Kuik. In Brabant is dat. Hè? Dat is onderhand, dus, dat heeft ooit ergens een nieuw Vennep of zo ooit gedaan. Hebben ze georganiseerd gehad. Daarna zijn ze dan in Wanrooy gegaan, naar Wanrooy toe gegaan. Maar ik vind eigenlijk dat je dat om en om zou moeten doen. Hè? Dat je inderdaad ook in Limburg ergens dit moet gaan organiseren. En dat jaar erop in Brabant, dat je het om en om zou moeten doen. Ja. Maar ja, het wordt een beetje lastig, want die organisatie zit in Brabant. Nee, maar ik denk Kijk. wel dat het niveau van de Limburgers omhoog moet. Om daar een kans te maken. En, Ja. en dat niveau, misschien niet zozeer het niveau, maar ik denk, waar we het een paar keer over gehad hebben, dat we de regels voor de wedstrijd moeten versoepelen of anders vormgeven. Zodat wij als Limburgse buurtreners meer vrijheid krijgen. Natuurlijk kun je dat pakken. Hè. Ja, maar ik denk dat er ook wel een beetje een bevooroordeeld iets is dat heel vaak hoor ik de mensen in Limburg te zeggen van ja, maar in Brabant zijn ze veel vuiler en vettiger. En dan als ik oprecht luister, want nu de top is in Brabant, dat is helemaal niet zo. Als ik kijk naar een buurt als Hans Keres, dat Nee, is een heel vele netjes, malen netter heel dan netjes. wat ik hier in gemiddelde Limburg hoor. Dus ik denk dat we door sowieso meer dingen samen te doen, dat je best wel veel van elkaar kunt leren. Want ik heb heel veel geleerd van eigenlijk maar twee keer een wedstrijd daarmee doen. Hoe dingen anders kunnen gaan. Ja. Ja, ik zal maar Dus nog- het kan allemaal. Ik zal er nog eens over nadenken. Ja, maar ik kan het oprecht aanbevelen om er naartoe te gaan. Ja, ik Ja. heb het wel in het Nederlands gedaan, dat zeg ik er wel eerlijk bij. precies, Ik heb... dat was eigenlijk de keer daarvoor bij de Goede Toon. En toen zei Hans al van, doe het maar gewoon in het Nederlands. Je kunt goed Nederlands praten, dus waarom maak je jezelf moeilijk? En ik wilde toch een beetje het Limburgs doen, hè? Toch een beetje, Ja. chauvinistisch. En toen, dat zijn dus 2 voorronden, de week uit elkaar, zeg maar. En in de eerste week zag ik bijvoorbeeld Helga, en die deed dus eigenlijk een dialect. En dan zag ik gewoon dat een deel van de zaal was het gewoon kwijt. Gewoon puur vanwege het dialect. En ik denk, je moet het jezelf ook niet moeilijker maken. Dus ja, ik ben daar toch voor Nederlands gegaan. Maar aan de andere kant, ja goed, bepaalde grappen werken natuurlijk wel wat beter. En je bent iets meer ingespeeld op mijn eigen dialect, maar een afweging, hè.
Ja, kijk, Toon Hermans heeft ook altijd Nederlands gedaan. Hè? Ja, en die was best aardig, hè, toch? Die heeft ook succes Hij heeft gehad. best succes gehad, hè? Ja. Vanuit Kon ook goed zingen. Ja, Kon goed zingen. kon Ja, wel. moest het wel hebben van het zingen. Ik vond Ja. zijn humor wel minder, maar zingen. Eigenlijk was het gewoon een butenrit toen al. Hè? Ik bedoel, die verhaal. Als je naar Toon Hermans kijkt, in het huidige tijdperk, als je kijkt hoe minimalistisch zijn teksten waren, als je terugkijkt naar het huidige tijdperk en de snelheid met de TikToks, de Facebooks, de Instagrams, ik vraag me af of dat nu nog zou werken. Dat blijft altijd een vraag. Hè? Dat zullen we niet meer weten. Ja, maar toch denk ik dat bepaalde dingen, misschien heel gek, we hadden, ik ben even die naam kwijt, een sketch heette Dingel en Dongel, heette dat. Een heel oud stuk en dan waren, het Zonnetje in huis, weet je die oude man ook weer? Ja. Weet je wie ik bedoel? Het zonnetje in Ja, die hebben een zoon en een vader, die vader en die zoon die doen allebei Kraaikamp zoiets. Johnny Kraaikamp senior. Oh, waren hun dat? Ja, ja. Nou ja, die is senior en dan met iemand vervoeren. En een heel oud stuk. En ik zag dat er wat niks. En dan heb ik en Wil Verrating hebben dat ik op een Bonte Avond gespeeld. En de tent ging gewoon elke keer helemaal los. Ja. En we hebben niks aangepast. Hè. Ja, de clue een klein beetje. Ja. Maar that's it. Dus sommige dingen die heel goed waren vroeger, die werken nog steeds, denk ik. Ja. Alleen het tempo is wel omhoog gegaan. Dat zeker. Ja, natuurlijk. Ja, dat is een ander ding. Ja. De volgende stelling, want deze gaat wel een beetje over tijd. Maar nu komt muziekje. Een buut moet in een ton. Nee, Oneens. totaal oneens. Nee, Totaal ik ben het allebei oneens. Het is, ja. Sterker nog, als het kan, vraag ik altijd als ik optreed, dan sta ik of de butenton aan de kant kan. Ja, moet je er wel staan? Moet je hem wel zien? Nee. Hoezo? Dat weet ik niet. Het is toch een buut? Een ton praten zonder ton. Wat een Nee, onzin. ik ben gewoon praten. Ik vind het belangrijk als je op een podium staat, dat je daar op een gemak voelt. Hè? Dat je op een plek staat waar je... Ik heb ook al zo, dan staat er ergens, om een voorbeeld te geven, dan staat er in een ton en die ton die komt ongeveer onder mijn armen. En iemand is dan zo blij, die heeft die ton mogen maken van de vereniging. Hè? Van als jij nou eens een ton, dan ga ik een ton maken. Hè? En dan moet dan natuurlijk een grote naam van de vereniging op staan, zo, want dat gaat allemaal om de vereniging. Daar hangen nog wat bloemstukken eraan, nog wat ballonnen eraan, ik noem maar wat geks. En dan staat er een ton zo hoog zo, hè. En ik ben ook niet de kleinste, dat je zo echt zo erop kunt hangen, zo ongeveer. Hè? En dan denk ik, welk En ik sta dan al idioot, zo, hè? welk idioot heeft dit nou verzonnen? Hè? Waarom is dan nou die ton belangrijk of wat er op de bühne en een vermaak is? Hè? Want wij komen die mensen amuseren. En dan ben ik mijn verhaal aan het vertellen, beginnen weet ik nog wel, hè? Dan hadden we vaste microfoons nog, we hebben een Brabant veel headsets. Hè? Ja. Dus, en hadden vaste microfoons in die tijd nog, en dan stond je daar zo. En je komt er ook niet uit, maar je zit in de hand te denken, wie heeft dit verzonnen? En dan staat ondertussen een verhaal te vertellen aan het publiek, hè, hoe het ding te doen. En dan was het dan wel idioot, dus tegenwoordig ga ik het ook niet meer doen. Dan ga ik eruit staan, daarnaast staan of zo. Hè. Ik wil best mij conformeren aan die ton. Het is niet dat het ding weg moet, hè, dat hoeft mij niet. Maar het moet wel te doen zijn. Hè. Het is, het gaat niet om die ton, het gaat om degene die het verhaal vertelt, die speelt. Ja, precies zoals je zegt, je moet comfortabel staan. Ik had dit jaar een try-out ook nog. En die hadden ook een ton, maar een heel oud ding. En dat was ook zo. En die microfoon stond redelijk ver weg. Maar je moest dus in die ton gaan staan, maar die stond op een opstapje. Maar als je erin ging staan, wiebelde die ton de hele tijd. Ja, en ik moest erin staan, want anders kwam ik niet bij de microfoon. Ja, dan ben je dus de hele tijd alleen maar bezig van, oh ja. En mijn balans houden, ja. Ja, terug op, staan. Ja, van Jezus. Jezus, Jezus, leuk ja. idee van buiten. Maar ik heb het van bij Connie Buijlaars ook gehad. Die had het is de Wientrien. Ja, Ja, die- heel mooi met kostuum met gemaakt, die prachtig. druiven Heel erop. alles erop en eraan. Hè, je kent het allemaal wel. Ja. En dan zei ik, en dan stond ik daar in de ton. Dan kwam dus ik heb mij wat kletsen erover van tevoren. En zeg, neem maar eens mee. Dat je er bovenuit steekt. Gewoon, want dat heeft geen zin. Want je komt er daar alleen maar zo weer bovenuit. Alleen een kopje nog. En de rest van heel jouw mooie pak wat je gemaakt hebt. Je ziet gewoon niet meer niks van. Nee. Heel het verhaal van de Wientrien is, ja, daar moeten wij niet meer om te kleden. Dus dus hij had dat ding altijd bij, als een opstapje. Dat is Helga vind ik dat Helga, wel leuk omgaan. Want dat is ja. juist het Ja. type dat ze zo'n kleintje spelen en dan niet Ja. doorheen kan. Ja, dat nee, kijk, trappetje. je kunt het natuurlijk gebruiken, die ton. Hè. Je hebt het ook met het wegzakken Ja, en je dat type... is ook de eens reden dat ik nog af en toe heb, maar dan heb ik die graf gedaan met de wegzak. Ik denk, ja, heb ik hier nog een hele ton voor nodig gehad. Nee, Ja. Ik doe dat ook wel zo trouwens. Dat vind ik dan wel leuk. Een ton, hè. Dat ik nou een ton, geweldige ton hadden jullie gemaakt. Ja, eens kijken, als je op de knop daar weer. En dan komen we
Dat vind ik toch wel grappig ooit met de klooien, weet je wel. Ja. Ja, maar Nee. voor mij hoeft die ton dus zeker niet. Dat boeit me Nee, niet. ik speel ook het liefst zonder ton. Ik snap wel dat misschien sommige mensen hebben er houvast aan. Dan kunnen ze die ton vasthouden. Dat geeft ze wat stabiliteit. Ja. Sommigen willen de tekst erin leggen. Ja. Ja, ik wil Ja. een pil. Ik heb nu een buurtje, dan moet ik 2 biertjes drinken. En dan is het wel fijn dat je iets hebt om bier op te... Ja, dan kan ik een barkruk zijn. Ja. Briljant! Briljant, een barkruk! Nee, maar zit we moeten van het stigmata af dat een Precies. buterin een buteton moet hebben. Ja. Oké. Wat een onzin. Duidelijk. Ja. Zal ik het nog een keer zeggen? Wat een onzin. Wat was het? Nu hebben we de laatste. En dit is ook wel weer een de laatste stelling. Komt een geluidje. Een buurtredner mag zelf bepalen wat hij wel en niet zegt. Eens. Ook eens. Ja, saai. Nou, dit was het. Dan weer. Saaie stellingen. Nee, maar, Kijk gewoon de stellingen die gewoon... Nee, maar ik had mijn voorbereiding. Je bent er natuurlijk om de mensen te laten lachen, neem ik aan. Dus je probeert wel iets wat de mensen Het om moet, kunnen lachen. ja, het moet humor hebben in de tekst, in de manier hoe je op het speelt. Het maakt me geen moer uit. Het moet wel om een Heb te je zijn om lach te ooit gaan. iemand gehoord dat je echt denkt van nou wat hij nu zegt? Dat kan niet. Dat kan... Kijk, er zijn grappen die ooit collega's maken die ik niet zou zeggen op een toneel. Hè? Maar hetzelfde als ik heb collega's die hebben een vorm van bute. Bijvoorbeeld met woordspelingen zal ik nooit gaan doen op die manier. Nee. Want ik heb niks met woordspelingen. Nee, ik kan wel eens precies. een keer een woordspeling erin gooien. Maar niet in een buurt waarvan elke zin opgebouwd van een woordspeling. Want dat ligt mij niet. Ja. Ik kan dat niet, past mij niet. Dus je moet wel iets gaan doen wat gewoon bij jou past. En dat is nogmaals, is het een gitaar, is het een goochelen voor mijn part? Het interesseert me niet. Ik denk, wel, op een manier moet het een humor hebben. Hè? Een ander ding eraan vasthangt, doe je in een wedstrijd mee, wordt het wel heel moeilijk jureren. Als het heel divers gaat worden natuurlijk. Hè? Als je zuiver een meme-act zou het gaan doen, Ja. wordt het een lastig jury voor de jury om daar iets van te maken. Denk wel een leuk idee. Hè? Maar ik vind wel, misschien moeten we uiteindelijk wel gewoon als er al een wedstrijd genoemd mag worden, naar een publieksprijs gaan. Ja. bijvoorbeeld, hè? Ja, denk Dat we ik. zeggen van, we hebben allerlei vormen van humor vanavond. En doe er iets leuks mee. En dat kan een zanger zijn, dat kan een goochelaar zijn, een meme-act. Er zijn geweldige, ik weet niet of je die meme-act kent met die pannen, die koks met zijn pannen die helemaal naakt. Ja, ja. En die En dat dan dan wel, even- ja, maar heb je ook met stilpannen. handdoekjes? En Ja. En ballonnen, ja. Ja, why not? Ik vind dat humor is humor. Vind ik ook. En het publiek bepaalt wel of het humor is. Ja, dat stukje weet je, was ik op radio, hè, Ron Hetkes, wat ik zei, daar ben ik altijd fan van. ja. En er was een interview met iemand waar ik mee op school zat en dat was is ook een heel groot komiek geworden en zei van, ja ongelooflijk, ik heb gewoon, zei hij van over Ron Hetkes, hè, van, ik hele mooie tekst voorbereid, allemaal grote woordspelingen en dan staat er eentje met een bonnetje van wanneer je aan de beurt bent en die breekt gewoon de tent af zonder een woord te zeggen. Ja. En dat vind ik wel knap aan hem, want hij Ja. had dan een stuk waar hij dan stond te wachten en hij moest het bonnetje en hij was aan de beurt, maar dan kwam er eentje voor of zo en dan speelde hij allemaal uit en dan was Ja. dat is geniaal toch, als je dat kan? Ja, dat is super. En ook Ja. als je dat durft, hè, zonder tekst zoiets te spelen. Ja. Maar Gewoon doen. ik ben ook van mening, iedereen moet zeggen wat hij zelf denkt, waar hij de mensen mee kan. Ik vind dat, ik ga hem uit, voor mijn woonbuurt, de pantomime of zo. Iets gewoon niks zeggen. Gewoon 11 minuten lang niks. Want de tijd gaat ook pas lopen als je wat zegt. Ja. Dus die buurt, je kan verrekken zolang Ja. duren. Toon Hermans met de stoel bijvoorbeeld, hè? De stoel. Maar, hè, de bekende scène natuurlijk, hè? Dat duurt gewoon 11 minuten en die zegt eigenlijk niks. Die vertelt alleen maar, ja, eigenlijk zegt hij nou nog niks, hè? Die stoel. En daar heeft dan zijn zus of zo heeft op die stoel gezeten. Hè? Hier zat ze dan op die stoel, hè? Dan had je dat zo gezien. En nog met de tennisrekken te halen. Tennis, met die- Nog ja, hetzelfde idee met tennisrekken te halen. Hij loopt gewoon op het podium gewoon te lopen. En terwijl dan Johnny, de toneelmeester, moet een tennisracket uit de auto gaan halen. Maar ik zal het even laten halen. Ja, iedereen bescheurt van het lachen, toch? Hè? Ja. En waarom zouden we dat dan niet doen? Voor mij mag het. En voor mij hoeft het dus niet. En ik ken ook collega's die zeggen, nee, het moet tekst zijn, het moet een verhaal zijn, het moet rond zijn. Ik heb zich vergammen de tijd mee. En, Ja, dat hoeft voor mij ook niet, maar ik vind het af en toe wel, ik vind het wel mooi als ik kan er wel van genieten als iemand zo'n tekst rondmaakt. Zeg maar. Ja. Maar ik kan net zo goed genieten van iemand die een goede meme-act maakt. Mooi, ja. Nee, en ik denk dat je moet kunnen zeggen wat je wil. Alleen, volgens mij hebben we het straks ook besproken. Als je naar een buurtavond gaat, er komen 6 verschillende buurtredners. Er is niet specifiek dat mensen komen voor die of die humor. Als je cabaretier bent,
En je weet, dat is een grove cabaretier. We hadden het over Jimmy Carr. Die doet Ja. hele grove grappen over pedofilie en noem maar op. Nou, je weet als je daar naartoe gaat, vind je dat leuk, dan ga je dat wel lachen. Ja. Ja, maar Ja. vaak gaan ze aan buiten halen wel voor Barry, hè? Dus Barry weet dan niet zo goed waar jij het over hebt. Maar... Ja. Ja, dat was de laatste stelling. Hey, ik wil je allereerst hartstikke bedanken dat je helemaal naar Weers bent gekomen. Voor jou was het 10 minuten rijden, voor jou iets langer. Ja, voor mij een dik half uurtje heb ik gereden. Vond je het leuk? Ik vond het heel leuk. Heel leuk. Absoluut. Ja, Het is heel eigenlijk leuk om elkaar erover te kletsen over al die aspecten binnen het buten. En ja, Helemaal goed. Dus als leuk je... idee, Charlie. Om dit te gaan organiseren. Podcast is toch iets nieuws. Hè, waar we snel veel uit de jeugd met name. Maar wij ook steeds meer, de ouderen ook steeds meer met het fenomeen gaan gebruiken, denk ik. Gaan luisteren. Veel mensen die al in de auto zitten, tijdens de file en dit verhaal gaan luisteren. En leuk idee, doen. Mooi. Ja. Vernieuwen. Ja. Ja. Nou, achter een half jaar gaan we met live interactie doen met de mensen, dat ze een keer Ja, bellen. vanaf vorige keer, dus eigenlijk had ik niet verteld. Hè. Eigenlijk had ik, jullie wouden geen buteton meer, maar ik heb dus eigenlijk een buteton laten maken. Of ja, een buteton, eigenlijk zo'n ijzeren ton en dingen. En dat wordt dus de tribune, dus deze desk is eenmalig, maar ik vond dat op zich nog wel... Zeg maar goed. hè? Was ik goed geweest. Ik kan nog afbellen. Ik heb al aanbetaald, best veel. Dus, 25 euro, ja, moet je toch 2 keer voor optreden, hè? Ja. Nee, nogmaals, ik vind het geweldig dat jullie waren. Volgende keer ga ik nog niet vertellen wie het zijn, maar het zijn in ieder geval geen komieken. Tenminste, niet dat ze normaal binnen vast laten doen, maar dat komt binnenkort meer. Ik wil je nog hartstikke bedanken. Ik heb ook een cadeautje wil ik eigenlijk zo voor jullie halen. Oké. Moet je maar op Instagram, Facebook zetten dat je het echt gekregen hebt. En ik hoop jullie, dat jullie nog een keer terugkomen natuurlijk. Misschien wel een ander onderwerp, ander thema, ander iets. En dan Heel graag. nogmaals bedankt. Bedankt. Dankjewel luisteraars. Tot de volgende keer. Tot ziens. Hoi.